applaus geven dat hij verdient. We gaan dat op Viking manier doen. Mag ik absolute stilte vragen? En alle handen in de lucht. Alle we gaan handen in met de de lucht. rijdsman van Linde Merkpoel gaan we Tom Bonen naar hier roepen. Met de Viking Club. Linde, begin maar. Op het ritme van Linde. Tom, je bent een wolf en dit is jouw allerlaatste ronde van Vlaanderen. Zeker niet de man zijn die zich gaat sparen tot op het moment dat de Paterberg de Greg of de Peters en de Duivels ontbindt. Daar hebben we Philippe voor. Maar ik ga wel proberen om iets voor weg te zijn. En als het niet anders kan, om ze te volgen. Hè. We hebben meerdere mannen die in die finale de kopman kunnen zijn eigenlijk. Dit parcours is zo zwaar, je ziet aan het einde vanzelf wel wie de beste is en dat is onze kopman. Ben jij nu de enige kopman van de ploeg vandaag? Oh, nee. We zijn een sterke ploeg. En, Maar jij bent misschien wel de sterkste van de ploeg? ja, we zullen zien in de finale. Maar ik bedoel, spreken voor de koers is altijd mooi, maar acteren op de fiets is altijd iets anders. Ja. Wonderjaar 2011, het lijkt in ieder geval zo. Ja, het is altijd moeilijk te zeggen. Toen had ik echt de succes, ik werd niet tweede. Dat is een verschil. Nu was ik 2 keer tweede op mooie koersen. En in 2011 was ik altijd eerst. Ja. Vrees je iemand in een sprint eventueel, Greg? Looks like he's may have thrown a chain on momentarily anyway, at least on the rough surface here. And Quickstep just starting to ride the Tour de Flanders as a world champion. Actually, it's more easy. How come? Explain. Because my race I already won last year, and now I have this nice opportunity wear this jersey, and You feel relaxed. yeah, that would make me to be relaxed. Oké, super relaxed begint hij aan de Ronde van Vlaanderen. Peter Sagan, you can talk about destiny and about chances, but I'm gonna ask you straight out. Tonight, are you standing on the podium, yes or no? Yes or no? Yes or no? It's very hard. Yes or no? Very hard to predict the future, but you'll see. Misschien ja of nee, hè? Yes or no? Wat denken jullie? Yes, Peter, what do you think of this crowd here in Antwerp? A lot of people want to see on the podium, then I try, guys. Oké, dames en heren, hij gaat het proberen om op het podium te staan vanavond. Dames en heren, een warm applaus voor Bora en uiteraard voor Peter Sagan!
Puoi trasformare la rabbia dopo che entri nella motivazione? Non ero mai arrabbiato. No? Un pochino? Eh? Poco? No, la gara, la vita è qualcosa di diverso, che è più importante vivere la vita che le gare. Ben je eigenlijk bijna op het niveau van jouw... Or just staying with Sagan at the moment, but he doesn't overly rely on his teammates. Jay Roberts. John Degenkolb die zei ons daarnet, ik verwacht een veel meer open wedstrijd dan de voorbije jaren. Zie jij dat ook zo? Ja, laat ons hopen. Laat ons hopen. Voor mij is het beter hoe harder de wedstrijd is. Des te gemakkelijker dat de wedstrijd voor mij is. Ze mogen sowieso proberen om de koers hard te maken en te openen. Natuurlijk, ze hebben iets meer pionnen in de ploeg dan wij. Dus wij moeten het vooral toch wel van mij hebben. Ik vrees niemand in de sprint, maar als je met iemand naar de meet gaat, zijn je nooit 100% zeker. Gelijk wie, ik denk dat je niemand moet onderschatten, zeker achter zo'n lange koers niet. En ik ga met vertrouwen met mijn sprint starten, dus op zich kan ik altijd verliezen, maar ik moet altijd met vertrouwen eraan beginnen. Ik denk dat ik een van de weinigen ben die misschien nog wel zou kunnen durven wachten op Greg en Sagan en Gilbert. Ja, mijn koers is sowieso de laatste 30, 40 kilometer, maar zeker niet ervoor. Kijk, tot gisteren bleef ik met echt een gespannen maag zitten. En, het is vandaag gewoon een zaak om te hopen dat het overblijft, dat ik mijn voeding en mijn drinken binnenkrijg, maar mijn conditie zal wel goed zijn. Alleen is de vraag gewoon hoe dat mijn maag stand houdt. The race will not be as controlled as it was maybe in the last few years. I expect also a more open race, and I'm really looking forward to the race. I have such a big passion for these races, and today I feel like a Flands. Riders with quick step floors, it's an amazing, and you can. Pick out, 8 riders will be capable of winning a race like this, the Tour of Flanders. So they have, that option to play. Will they play, the numbers in the end? That is quite possible, because against a Peter Sagan and against some of the other riders who are really in top shape, I think they will try, play the team card more in the end. But we'll have to wait and see who is, going to be there from Quick Step, and we can.
Moment, you know, the peloton, they're just rolling on over the top of the Quaramount here. They're not. Marquees here are all along at the roadside. Their arms are going to be getting tired now as they flip the cards yet again. They're well drilled, I'll give them that much, but I think those beer tables will probably be full in a few moments' time. So you see some of the twists and turns that we have as the road kind of follows the easiest route through on occasion. Time to take on some sustenance. Sean, it's been a busy day so far. We've done a goodly distance that would have seen the end of many. Wie gaat geschiedenis schrijven door de eerste demarrage ooit vanuit Antwerpen? U hoort het zo meteen vanuit de cabine van collega's Michel Wuits en José de Kouwer. Goedemorgen, beste kijkers. Nu iedere kassei zijn mening gezegd heeft. Nu alles al ingefluisterd is, is het tijd voor de koers. Daar staat 260,5 kilometer. Ja, dat zullen we niet zo nauw nemen. Dat komt straks wel, hè, als de cijfertjes naar beneden rollen. En als we in de prangende fase komen, dan begint het allemaal wat anders te klinken. Daar komt toch daar in het sombere... Met vaart. Ploeg Abu Dhabi is vertegenwoordigd. Er is ook iemand bij voor die groep Gilbert. Die van Willems, die mogen eindelijk wel eens wat laten zien. Dat hebben ze geprobeerd mondjesmaat in de driedaagse de Panacok-zijde. Er komt nog 2 man aansluiten. Dus José, vrees ik dat je niet al te veel over het Waasland en straks de Durmenstreek zult kunnen vertellen als dit zo doorgaat. Iemand van Roompot mee. Die van Roompot zijn altijd mee, hè, José?
Ja, moeten wel. Hè. We moeten wel mee in deze fase van de strijd. En net een heel mooi beeldje gehoord uit de wagen van Bora. Die zeiden no big group. Laat geen grote groep wegrijden om dan uiteindelijk op het einde niet in de problemen te komen. Nee. Inderdaad een mannetje mee, 2 man van de ploeg van Nick Nuis, nog 2 anderen op komst, dus dat spreken we over een 9-tal. Ja, dan moest er natuurlijk eentje. The break was allowed to get away, and they raced at an unbelievably fast pace, over 50 kilometers per hour. Today that wasn't the case. The break went away almost immediately. So it's been an easy day for everybody, back here in the peloton. And it'll be an interesting one now. At what point? Opgepakt. Duval, Troja, McNally, Van Zummeren. Dat is met het nummer 207. Kunnen we nog een bladzijde omstaan. We zijn namelijk met 6 hier vooraan. Golaerts, dat is de man met het nummer 200. Voor de favorieten uiteindelijk. Hè. Onze eerste analyse klopte al helemaal niet. We dachten was totaal geen nervositeit. Ja. Het mag gebeuren. De grote ploegen zijn ook eigenlijk niet aanwezig. Niks. Ze gaan gewoon de koers controleren vanuit de achtergrond. Hè. Zwaaien. Lieve kijkers, mannen en vrouwen, hij heeft een diploma in pedicure en de podologie. Ja. Nou ja, je zegt wel iets, ja. De man van AG2R. Mocht u niet rechtstreeks bij hem terecht kunnen, doe het dan via Olly of Oliver.
hebben we een heel beruchte en bekende Mirabrug. En ja. daar wordt dan jaarlijks de manche van de DVV Verzekeringen Trofee, vroeger de Bpost Bank Trofee, georganiseerd. Hè? Ja, inderdaad. Daar vlakbij. Ja, de wielertoeristen gisteren die hebben een rit over de Mirabrug gedaan. Dit is de brug over de Durmen. Maar de dingen zelf, de wielertoeristen zijn rechts gegaan over de Mirabrug, waar zo lang geleden de film is. Cadê o pilotão?
zin, hè? Olha a velocidade dos carros. Imagina a velocidade das Eigenlijk ja, we hebben daar het afzet. Maar ik weet eigenlijk niet geleerd. En als hoe zijn voor de laatste keer dus in 97 was, je voelt de warmte van de mensen, de zon is van de partij, 2 renners aangemoedigd in de afgelopen. Dat gaat niet wat geven, zo meteen met dat de peloton zit. Van morgen, dus ik dat komt. natuurlijk ook plezant om te zien. Dat kunnen die mannen ook zelf best plezant dat ook zij iets voor wat aangeeft. De komende maanden. Die wedstrijd, dames en heren, hier
Dat Lucas rijden daarin, hè? C'est Gilbert. Attention. Ah, vous avez été imposé. Quick step, hè. Ah, c'est ça. Ah, we gaan daar. Christophe. Zijn dus bezig aan hun 101ste Ronde van Vlaanderen. Kijk hier het peloton door Oudenaarde voorbij onze studio met een achterstand van 10 minuten en 10 seconden op 8 leiders. Nog altijd 8 leiders ontstaan in 2 schuifjes. 6 plus 2. Stef van Zummeren, Julien Duval, Oliviero Troja, Michael Golaerts, Mark McNally, Julien Maurice, André Looy. 145 kilometer tot aan het einde van deze wedstrijd. Met nog altijd een voorsprong van 10 minuten. Wanneer moeten ze daar nog wat meer van afdoen? Of gaat die accordeon zelf dichtplooien? We hebben nog tijd. Hè. De ren... Is rustig, zeg maar. Opstropping. Oh, bidon! Ah, die vallen, mannen! Oh! Hi Philippe!
Did you get rid of your place out here, Sean? You had a place out here, the bungalow, didn't you? In Belgium? Yeah. Still got it? No. Just remind us, we're not still talking to the world when we're on the break, are we? Chile, if you are still around, you keep pulling, okay, with Quinziato and the guys from BNC. You keep pulling with Quinziato, Chile. And the rest, we stay on the wheel. We look for Peter, we install all together, okay? Opening strategies then have been displayed, I think it's fair to say, early on. Oh, here we are. We look for Peter and we all stay together. Bora Hansgrohe, Jan Wallach on board, and indeed talking about protecting their principal asset. And what an asset Peter Sagan is, Sean. Starting the day as out-and-out favourite, defending champion, and in fact defending world champion as well. Exceptional form, and that is so important because, you know, as world champion you're not always guaranteed you're going to be in the good form at the right time, and he certainly has been over the last number of weeks. So for Bora Hansgrohe, it's a real good opportunity for them to win this one again. And as we can hear there from, you know, team orders, Sagan's brother, you know, just asked to continue on riding with the BMC riders and everybody else around Peter Sagan. That's what it's all about. They've just been over the Côte d'Ivoire, the second climb of today. That's the breakaway. We'll have our main peloton coming through in just over 9 minutes' time. Problem for Edvald Boasson-Hagen, the Norwegian champion. Problems for everybody on particularly these turns. This is the difficulty, Sean, when there are so many riders locked together. There's just frankly not enough room. Well, Tour of Flanders, that's what it's about. It's a race that goes, you know, over so many narrow roads, very, very tight corners, and lots of them, and that's where it makes it that much more difficult again. And, you know, position is so important, especially when the race, you know, starts to really speed up. That's where it's vital to be in a good position. As we can see, Boasson-Hagen there, a wheel change, and just being pushed back in by a mechanic. This is Tour of Flanders, no joke, guys. Come on, move up. He still hasn't finished. This is no joke, guys. Come on, move up. The trouble is, Sean, all of the DSs will be saying exactly the same thing, and not everyone can move up. Or if you do, it's very busy. Yes, well, we can see there the quick step, quick step order. Sorry, you know, Tom Steele's there. Another rider have passed with Wilfred Peters in the team car following, and just keeping the riders.
we've had a few rolls of the dice, and on some of these rather sketchy roads that you get here, high crown in the centre to help the roads drain of water, of which there is plenty falls in this part of the world, and it leaves a sort of a broken gravelly side to the road where you can pick up either pinch punctures where the asphalt sort of abruptly stops and it's not a sort of a pretty edge, let's put it that way, or indeed the gravel and flint that makes up a lot of the chalk loam that is the land in this part of the world. Easy to plough, unfortunately easy to drag upon the road surface as well, and that can make it very, very difficult. We may not have the rain today, but that doesn't mean that these road surfaces aren't going to get skittery. And the reason is, Sean, that it's dry and dusty. And how many times do we say that at this time of year? It's exceptionally warm. We've seen some very wet and cold races here in Flanders. This is anything but. And you're seeing a dust being kicked up almost Strade Bianchi style by the peloton here. Yes, well, normally in the Tour of Flanders, weather conditions, you know, it's not the best conditions for bike racing this time of year, but today exceptionally good conditions, and yeah, there is going to be a lot of dust, and the spectators as well, of course, on the roadside there, you know, crossing the road from one side to the other, so they take a lot of that soil on their shoes, and it's left on the corners, and that can be dangerous also. We've seen, you know, a number of times where the riders, when they're really racing full on into the corners, it can be a problem where they slide out. It's doing a big turn. We've spoken more about Ilio Kaiser than just about everybody. He's been very busy, particularly in the Napoleon Cup, where he's been part of breakaways. The Napoleon Cup being an amalgam of all of the sort of lesser classics, the dummy classics in this part of the world. And he has been racing very, very strong. He's come right the way through the winter, having done the 6-day series, which he's so pleased about. We've been pleased to see him in action as well. This is Hofstetter just stopping at the side of the road, just undoing the stays on the front wheel, and does a good job because of that. Sort of, I think he might well have to take a neutral service here as well. Not many cars allowed up these climbs, Sean, and we're on one right now, albeit one of the smoothest, the Kortekeer. Yes, and we could see there the covetous rider in a little bit of panic actually, because if you have a flat tyre here, you just continue on riding, you put your hand up and try and get your team car to get up to you, and we can see it's in the Orica rider who is starting to push on here now. We've seen a number of individual riders just pushing off the front here, but Docker here just you know, accelerating a little bit and taking a number of bike lengths of an advantage from the front of the peloton. This is what where you don't want to be once you get to the climb, because if anyone stops, then everyone stops behind, and it's difficult once you're trying to deal with the vehicles as well to work your way back in. Even that's going to be more of a problem when we get into the curves. They come very thick and fast, the climbs. We're already on the Eichenberg, as you can see, 1.2 kilometres, and all of it is cobbled, 5.2% as an average, 10% as a maximum. And you can see they've covered the smoother rain gullies here with the barriers, which they've put indented. It's narrowed the road, but it's taken away a, I don't want to say a cheat, but it's taken away a softer option on some of the climbs. Those barriers and those barrier feet are to be avoided. And so what it's done, Sean, is it's compressed the racing area and made things even narrower. Yes, it is. And I can guarantee that, you know, if you can ride in the
in the water gully. It's just so much easier on the climbs, and the riders they all try and do that. But here we can see lots of barriers, and that's been a topic of negotiation over the last number of weeks, the last number of races here in Belgium, where the organisers are warning the team directors, riders cannot ride on the footpath, and we can see here they put barriers all up the climb, so there's no possibility to get an easier ride up the climb. No, you can see that the chosen option would be there on the left, a nice piece of asphalt laid smooth. They're being forced to take on the cobbles here. Give a rider a quicker option, and he will by necessity almost take it. This is Andre Loyes just struggling as part of the original breakaway today. It was 6, and then it was joined by 2 others. He just gets the smoother crest to this one now once the cobbles have been dealt with. Yeah, they've set the barriers very, very much closer than perhaps some of you might have seen in the past, and some of the old style barriers there which do have extraordinarily long feet. I mean, I don't like these indented ones that sit at a 45-degree angle anyway, but some of the older barriers which you see, they really do step out. You've got to be careful that you don't tag one of those. They almost extend too far into the road to my mind. Big cheers, usually surrounding a beer tent. There is fruit juice available for those of that persuasion. And here we are, Docker and De Backer now starting to work together. It was De Backer that went out. Docker brings his moustache up to join the beard, and they are doing their thing at the moment. They've got a margin of 24 seconds, as I think on this wider section of road, it may well be we see an increase in pace. We're seeing that already, Sean. We've been averaging, 39, 40 kilometres per hour. It suggests we're sort of up beyond the 45s now, and we've on those approaches, it's starting to get very, very quick and nervy, is it not? Yes, we can see here changing all the time on the front of the peloton. Riders coming up, as we can see here on our picture. Right hand side, they're trying to move up all the time on the footpath here to our right, and that's going to be just a continuous thing. Riders just getting pushed back a bit, then getting a little bit of an opening on the outside, and they try and move up once again, and we can see the pace is going up. In the earlier part, of course, we were very much down in the lower average for the day, 39 kilometres per hour. We were just a little bit over that, but I think we're going to eat into the upward curve there, and it's just going to get faster as the race go on. And again, I think we'll have a big group of riders for a long way into the very end of this race, so that will help to up the average also. Well, I think some of the odds may have changed on some of particularly the quick men. You see Andre Greipel doing a lot of driving on work here. Another quick man within Lotto Soudal is Jens de Buskero, who's been running well as well locally in some of the Belgian races. So it may well be that the fast men have some fun, but everyone's going quickly at the moment. Long, long way to go. Next climb in 2K. Bugger Mag. Well, roll with the luck, why don't you? That looked like somebody holding out a pen for an autograph. They've obviously heard it's a loop. Take this pen, we'll go cross country, and then maybe you can sign something. Not even a cross, as you come back next time by. Here we are then, we're climbing once more, and this time it's the none too small matter of the Wolvenberg. All 645 meters of it. Well, we're on the Wolvenberg, and as you can see, the fans have decided to leap the barriers. That's a bit naughty. So the barriers are one thing, but if you want to get very, very close, of course, you kind of vault them. The security guys are here in force as we just sailed by Lidl. They are sponsors of some of the teams. In fact, they're Quick Step Floors as well. But yeah, some cheap grapes. Why not? 8 minutes and 17 is what our break have just for the time being as they go up the Wolvenberg. 7.9% as an average over the 645 meters, but 17.3 as a bit of a punch to the solar plexus, and you're going to get more and more of that. Even these minor climbs, Sean, they have an impact, and look at the way they're racing for them. It may not be the climbs themselves that cause the difficulty, but the compression on the approach to get there first. Well, certainly we can see there a number of times, the compression in the corners where it does slow up, and you have to just totally knock down your speed. Some of the riders even have to
uncleat and just put their foot down for a moment until they get moving on again, and that's what you certainly do not want to have to do. So out in the front end, in the 30 top places of the peloton, that is the place to be. You get a much easier ride there. You don't have to make those sudden accelerations to get back up to speed again, because that's all using your energy at a time when you need to conserve energy as much as possible for the final of this one. And when we get into the very final, those difficult out of Quaremont and Patersburg, that's where the energy sapping will be really, really big time. And it goes on, I'm afraid. Chung Kai Feng, which sounds like an expletive for Bahrain. He's probably issuing a few at the moment. Kenneth Van Bilsen as well, also taking himself something of a tumble. And there, Gregory Rast as well, also mixed up. This can happen at any point, Sean, and they're lucky, I guess, most of the peloton, that it happened way back here. Yes, well, at the very end of the peloton, in the last 15 or 20 places, and that's where it's you're wide open to get caught up in those sorts of little hold-ups where a rider or 2 or 3 riders go down. You have to totally stop, come to a standstill, and then try and get back onto the end of the peloton again. And we're going to see so much of that. But the riders who are, most of them, on the end of affairs here, they're the riders who are struggling. They're starting already to really fatigue and just not able to move up in the peloton, and somebody has to sit on the end of the peloton at the end of the day. Yeah, exactly. And indeed, why shouldn't it be Xander Cordiel from Veranda's Classic? By the way, once we've dealt with the Wolvenberg, we go straight into the Holleweg, which is the one of the 5 pavé sections that we're dealing with today. In fact, it's the 3rd of them. And then the Hagenhoek, which comes very, very quickly after that. That's 2 kilometers of cobbles. And honestly, it's kind of there that you're going to get the attacks starting to roll in. So we'll be there in about 5 kilometers time, that double section of pavé. Everyone expects the attacks to come on the climb, Sean, but quite often if you go heavy into the climbs, you're going to be counter-punched on the flat stuff where you're open to a bit of pace. And we've got some very quick men here who still have some reasonably fresh legs because of the conditions today and indeed the pace we've had so far. Yes, well, normally at 121.8 kilometers to go, the big favourites, the big hitters of this race, they're not going to really try anything at this point. It's much too far out, but you have to be careful in case they use some of their teammates to really up the pace, and for that reason you have to be in a position where you can react pretty quickly without having to make too much of an effort. And that is the reason we can see again here on the rear end of the peloton just totally coming to a standstill, and that's why you have to be up in the front end of the peloton, not to get into a situation as we see here. Yeah, well, I'm afraid that our friend Chung Kai Feng is on the deck again. That's his 2nd tumble, and in fact, he's now, this time he's gone down and he's stayed down. Maybe some of the riders happy with that. Yeah, There may well Get be rid of him. Mobile chicane, Chung Kai Feng, I'm afraid, from Taipei. It doesn't look like he's in any kind of hurry to get back up. He's found the cobbles in the worst possible way. Yes, he's found them to be very hard. Yes, hard, knobbly, and not very pleasant to lie down on. At the moment, he's still sitting on one of them, I'm afraid. So they sail through 121 kilometres to go, 8 minutes and 24 to our breakaway. Couple of riders, of course, trying to bridge over as we speak, but no great panic. I say that, it's actually started to get very, very nervous, however, today. Next climb comes up fairly shortly. In fact, we're going to see a slow-mo of this bump yet again. Oh, my goodness, he went straight to the back of his own teammate. He's got no brakes on that bike. Mel Wang. Mel Wang. I'm chuckling, but honestly, it's out of sympathy. I kind of feel really, really sorry for the guy. And indeed, all of those who've been caught behind him. Oh, a gully. They found a gully. There we are. Oh, goodness. Marcus Berghout looks like he is in bother, and unfortunately on a narrow section, rear puncture, and he rides on as far as he can because very difficult to gain assistance. You see the dust that's being kicked up by the motorcycle here as it cuts in, and you can see that it's hanging in the air. When you get on the flatter concrete sections, which they're on right now, that dust can be a nightmare, Sean. It can kind of function like ice. Yes, well, it can be a little bit dangerous in the corners. Not big time, but still you have to be careful when you're going at a real fast rate
And when the race is really on in the end, that's where we could see riders, you know, having problems and sliding off in some of the corners. But you know, not of a major concern at the moment, and you know, you just have to keep your eye on the corners, and I suppose experience as well is important. You know, the riders who are riding well, who are feeling good, you can see what's coming up in front, and we can see here a lot of riders having mechanical problems, and a mechanical problem at this point as we go into the, you know, the race where it's really starting to move up front. You do not want to have that. You do not want to have that at all. Taylor Phinney, remember what I said about those who are going to test everybody out here, and especially some of the long-range missiles, of which Phinney is one, Tony Martin is another, Sylvain Chavanel potentially, Philippe Gilbert, yes. Gosh, so many scenarios as they spread across the road here. They will compress yet again, but every single turn here stops it being 6 wide, goes to 3 wide, single file, you name it, you're going to see it all here. We'll take a break. Hagenhoek, another pavé section before the Leiberg climb. They're coming thick and fast. A dirt gully. You have to be careful taking on that sort of thing. One man that I haven't mentioned in a second part of our action today, those of you lucky enough to be with British Eurosport will have seen the opening hour and a half at the top of today, but we're all welcoming together now. Let's have a listen. Then is it exact 4.3 to the Haaghoek. Then we go off the cobblestones. So, but the moves will come now. The moves will start very soon. Eh? So, boy. Also, Edward, Fabio. Keep an eye on it. There we are. Keep an eye on it. Sean, there are gaps within the climbs. They're never more than 19 kilometres once we get into them, and mostly are less than 10 kilometres. That's no respite at all, especially when you're battling for position. It's essentially a series of sprints to get in the right place for the right climb. Yes, well, it's really starting, you know, to push on, and you have to be to the front end of affairs. And you know, you hear all the time. I go on about it myself probably because, you know, I think of the race in the mind of a rider, and we can see the director sportifs as well, all saying to the guys, you know, you have to keep to the front end of affairs, and that's what they're all, you know, asking their riders to do. And the hills, they come up very quickly. You know, there's only a number of kilometres between a climb, or as we can see, Cannondale heavy as well. Wheel. Yeah, not great. Well, I didn't want to call this Phinney, but it is, I'm afraid. Well, he was busy a few moments ago, and that's a big hit for him, I'm afraid. He's taken a knock as well. I hope he's going to be okay. Glasses are off. He's shaking his head. Maybe a mild bit of concussion. You shouldn't be racing on if that's the case. And certainly that does not look good for Taylor Phinney. Well, just as we were saying, there are options opening up for some of the long-range missiles, I'm afraid. That's the sort of hit that takes a little while to recover from, and the sort of pace that we've got right now, where the attacks are starting to rain in. You saw, of course, Sylvain Chavanel teeing up, Luke Rowe also getting ready to show an interest. This is where the attacks potentially can happen. We called it this morning and said watch out for this area after the double section of pavé before you get to the Leiberg, the Bellendries and the Ten Bosch. That's the preamble, the little triumvirate before we get to the Muur. They all come like a rat-a-tat of a machine gun here, Sean, and you've got to have your best armour ready. Yes, well, you have to be certainly ready, and you know, you can see at any moment, you know, something can happen in the race. It can be a team who want, you know, to really push on here, and if you get, you know, 3 or 4 riders who accelerate, you know, big time on the front of the peloton, well then, if you're too far off, then you have to make a big effort to get back into, you know, the front end of affairs, and you know, you do not want to do that at this point. We're still just under 115 kilometres to go. We did see there, you know, Phinney. It looked like he just turned around, had a look behind and touched the wheel. I thought it was actually Ryan Mullen, the Irish rider, because we can see there, I know the Cannondale riders, there was a number of them together, the 3 or 4 riders very much to the front end of affairs just before we see that crash of Phinney. And Phinney, he seemed to hit the ground very heavily. He certainly did. These guys have to do the Hagenhoek, but Leiberg beckons for the breakaway. 950 metres.
its asphalt surface, 4.2 average, 13.8 as a maximum. And just look at how twitchy it's getting out here. Everyone looking for teammates. Unfortunately, it's always nervous times there, and we can see just that fight to get onto those climbs. It's becoming of more and more important now, and we can see Van Mark there. He's very much, Seb Van Mark from Cannondale, of course, he's very much to the front end of affairs. And yes, Sagan, we haven't seen him to the front, but he's in there. And that's what the real, the big riders can do, the experienced riders. If you can keep your nose out of the wind, and if you see the rider on our screens, that means he's taking a certain amount of wind, even though you have a teammate in front of you. If you can just high totally, and a lot of the riders, the big classic riders, they can do that so well, and that is so important to conserve as much energy as possible for the final of this big one. You saw Chase Benoot there. It was fifth a couple of years ago, 2 seasons back, when he was at just the age of 21. He had terrible bad luck. He's being auto-paced back in by the looks of things. The commissaires may have something to say about that. It's kind of touch and go, really, as to what their mood will be. And they got a teammate rolling alongside him as well. This is Jens de Busker, who's a decent fast man, and in fact he's been sent on retrieval duties on behalf of Chase Benoot. And through they come with the assistance of the horns that are rattling in a familiar fashion. By the way, that little switch horn is deemed to be friendly, and the cameras here, they're lined up too close, many of them, I think, not much room, and they're being warned that there's riders coming through, and to give them some leeway, and they duly do so. Another squeeze point right here, and look at the pace that they're carrying in, and then it rather like squeezing toothpaste, I guess you might say. Those out front spit out and have the joy of it. Those behind, I'm afraid, are just kept within the body of the tube as we keep the illusion going. A bit more. Here we come. Yet another climb. The dust is being kicked up. They're rattling up it. But to what purpose, or what end, I should say. Chase Benoot trying his best to just hold on to the bike at the moment. It's looking a bit sketchy for many, I'm afraid, who are not happy on the cobbles. So we ask ourselves, what about experience? How much experience do you need to actually thrive on cobbled racing? Well, you look at the percentage of wins by the Belgians here, and you can understand that they know these roads that they had to go looking for to give the race the character that they wanted to preserve from the 1930s pre-war. So many of them have been covered in asphalt, and now they're preserved almost joyously so. These cobbles, of course, by the way, all cut by hard labour. If you were sentenced to a long prison sentence and they wanted to make it extra difficult, if you were in front of a hanging judge and that wasn't an option for him, he'd give you hard labour, and you were given to cutting these cobbles as part of your penance. Long old job that was, and we've got one going on right now, and Willems decide the Crelian boys always like to have somebody busy
Rome Pot as well. I think this is because the men that they've got in the break may be starting to fade just a little bit. They want alternatives. Some fresh legs perhaps for these guys out front. 7 minutes and 8 is the gap as they come through for what looks like polite applause. Yes, well, we can see on the front of the peloton, we could see Seb Van Mark there calling to Ryan Mullen from the Cannondale team just to slow things down a little bit, and immediately we could see some of the smaller teams pushing on, going in the attack, and you're going to get that. And moments before that, it was racing at a very fast rate just to get onto the cobbles, and that's the way it is. They race to get a good position onto the difficult sections. If it's an uphill cobble section, or if it's just a flat section of cobbles, then the bigger teams and the big favourites, they try and calm things down a bit, but you're open to attacks from the other teams then, and that's what we've just seen at the moment. This is one of the asphalt routes through. This is Leberg. 950 metres, just shy of the kilometre. 13.8 is the worst incline, and it happens right at the very top. Sean, they've already done an awful lot of racing. We're approaching the 150 complete marker right now, and you're kind of feeling for these guys. You've been through this, you know what they are going through. Would you have preferred a wetter race today had you been on the bike? Well, I think if you're in really good shape and you can ride well over the cobbles and the little cobbled uphill sections, then the wet conditions, it makes it more difficult. So I think the real big favourites, it makes it a bit easier for them. As we can see here in the peloton, a huge bunch of riders all the time, and that is going to continue on for a long time in this race. And you have to keep on fighting to hold your position, because riders coming up on your left and right all the time, it makes it more aggressive. It's also very, very difficult to keep your position with a very big bunch of riders. So that is the way it is with the really good conditions here today. When you're seeing a call from team principals or their favourites to have their have some of their strong men just go to the front and actually change the pace, that shows you that they're feeling good. John Degenkolb is a quick man. If it gets to be selective towards the end, and he'd like to shake out quite a few and cause fatigue, he seems to be sustaining climbs very, very well indeed, and he's called for a teammate to just get up here and start adding to the pace. Francis de Jure likewise, Arnaud Demar, who has got a good turn of pace about him, the former winner of the Milan-San Remo, of course, also asking for a bit more action today. That suggests that there are some fresh legs among some of the faster guys here. Next up, we've got the 10 boss, and we'll be there in about 3 kilometres time. Another problem, it's Astana that is at issue, as you can see, and on the blower, and it does not look good. Is that Matti Breschel that's calling for assistance right now? Team principal for them, I think Alexei Luchenko is probably going to be their best hope for the day as we come through Elst right now. Beren Dries is on the cards, and then it'll be the 10 boss, and then Sean, we will have the mighty Muur. It's back in the race, and indeed when that ticker says 95, so we're not that far away, we're going to be taking on the Muur de Gerardsbergen. And how nice is it that it's back in the race, not in its former position at the end, but nonetheless at a crucial part when fatigue is starting to be an issue. Yes, you can see it's Breschel here, who was a rear puncture, and he's just continued on, rolling along, and you can see it takes a long time for the team car to get through, and if you have your team car in the cavalcade, which is quite a long ways back in that, well then it takes seems like forever before the team car comes. But Gerardsbergen, it's a very important part of the race. The climb itself, it is narrow, and it is going to be problems for a lot of riders, so you have to be up in the front end of the peloton going on to the Muur. Otherwise, if you get caught up behind, well then you're going to have a big effort to get back in if you ever make it to the front end of affairs after that. Degenkolb and Trek are mustering towards the front. They've also got Fabio Foligno, who's extraordinarily strong. He was in the E3. He says he lacks confidence on the cobbles. I guess the dry
weather that we've had may well just alleviate some of his stress. They've also got Edvard Toons, Jesper Stuyven as well, but John Degenkolb could well be a massive battering ram for them at the very last here today. And Big John is up towards the front for Trek Segafredo with their red shoulders on a black background, as you can see. Lots of checking about to see who's where at the moment. I thought that Quickstep might well use the mirror itself as a launch pad. They may well come through in a short while, but you can see that Orica Scott are also getting busy at the front as they take on Bellendries, maxing at 12.3%. It's all asphalt. That's the only blessing they've got. And here's Yves Lampaert, I'm afraid, that's found himself at the side of the road. I don't think it was Yves Lampaert, actually. We'll double check on that for you, but I think that may well have been Terpstra. We'll have a look. No great hurry to get back on the bike because it wasn't quite set right, but there is Sky just bedded in as well. Big puff out of the cheeks going on here by all and sundry. Juraj Sagan is working for his brother Peter today, and you heard on the blower they were saying get up the road and make yourself useful. Meanwhile, look at this, an absolute lockdown. You can't see the road for the riders and the crowd, Sean. This is fabulous. This is an indication of just how popular not only is at the front of the pack here, but every ounce of tarmac here is extraordinarily valuable, I think. Oh my goodness, another one. Yes, and it's such a familiar picture of a Tour of Flanders on the climbs. You can see the riders, you know, the way they funnel through, the spectators, you know, 5 and 6 deep at each side of the road. It's amazing, you know, there's not more crashes because the riders, you know, they're rolling along at, you know, 40 plus kilometers per hour, and we do see, you know, they do have to, you know, slow down, riders having to put their foot down, but it's amazing that we do not see more spills. Well, they're so close at hand there on the Bellendries, but our break taking on the 10 Boss. The 10 Boss just 450 metres. Again, it's more asphalt, maxing at 8.7%. But it shows you how quickly these climbs come, just one after the other. Edvard Toons has been sent up the road as a foil. And what a great rider he is. He's got his own options here today. Jesper Stuyven, Fabio Fellini as well, I think will go well, but watch for Degenkolb as we mentioned. Eva Bossenhagen or Scott Thwaites for Dimension Data. Eddie Boss has had 2 punctures today. That can be wearing. It's always like an added hazard, if you like, especially when you pile it on top of 18 climbs that come in such rapid order. Just waiting then for them to take on our breakaway. They're about 200 metres from the top of the 10 Boss, so they're already on it. But look at this. The attacks are raining, Sean, raining down on us hard. We said somebody might go for it. I thought it would be Quickstep, to be honest, but it's other teams that have decided that they're going to play a hand at least. Maybe not their main hand, but the cards are falling already. Yes, well, you know, some riders in the teams like Trek Segafredo, Edvard Toons, they are pushing on. Is he trying to, you know, form a breakaway, or is he just trying to make the race difficult? That is the question. Looks like that, you know, they want to really just pull out the peloton, make it difficult, and maybe it's the orders from John Degenkolb, you know, with so many riders still in here and it's so nervous in the peloton. Well then, you know, it's not surprising that some of the teams want to stretch out this peloton. Well, as you can see, we have the Eau de Clermont is already being taken on by the women's race, which is going on. Not only the course, a good body of it, but the enthusiasm of the crowd showing that women's cycling, of course, is more than alive and well. It's competitive and entertaining, and personally speaking, I absolutely love it. It's great that at least we're seeing some pictures this year after many years of begging for it. We'll take that break, back in a moment. I knew they were going to do this to me. Welcome back. You see that we have plenty of quick men up towards the fore. You see the tricolour of Philippe Gilbert is on spectacular form. You see, of course, as well, André Greipel, the German champion, embedded within that group. You can see as well that some of those names that, like Pim Lichtart, you saw him just coming to the fore there for Roompot. You may well change a gear
in terms of your team's credentials, let's say, but it doesn't take away from the class of the rider. And this is a classy move by this man as he pushes on. Pim Lichtart decides that he is going to stretch his legs. He's dropped down, of course, you might say, a division with Rumpot Nederlanden, but it does not mean that he is diminished at all in terms of class or indeed bravery. And he can go for it on a length such as this. Lichtart is a good engine room and an option, I think, Sean, that Rumpot will be pleased to have on a day like this. He's going for it. Yes, well, he is having a go here, but again, it's a big one. Dat is een even mars, hè? Dat is een even mars. You know, 550 up to the breakaway, and they have a man in the breakaway already, but I think Pim Lichtart, you know, he just wants to get out of the main peloton. Hopefully there will be a few riders join him and to get over some of the climbs before the racing really starts between the big favourites for this race. And you know, he knows that he hasn't got it, you know, to match the big guys when it gets into the real serious stuff. So I think he's using his experience here, Pim Lichtart, to just get out in front and try and be ahead of affairs before this race really kicks off. I'm hoping that we're going to see the climax of the women's race. We've got 4 in the break at the moment. They're just extending their lead ever so slightly. Anna van der Breggen from Bols Dommens Cycling. Of course, they have the defending champion, Lizzie Deignan, but it's van der Breggen for them that's pushing on right now. I thought it might be Chantal Black for them, but van der Breggen, who's been a bit quiet this year, is certainly getting very loud right now. We know all about Elisa Longo Borghini of Wiggle High Five. She and, of course, the youngster Karashna Niedvadoma of WM3 Energy, and Amelia van Vleuten. Now, I have difficulties with our timing on the women's race, so I'm just hoping that we can call them in for you. But those 4 have got a little gap at the moment of about 25 seconds. Here we are. That was the last report, by the way. Bike change in Cofidis lays the bike down with respect. I always like to see that, Sean, as opposed to a rider who generally tends to just chuck it, which you see when frustration comes to the fore. Oh yes, sure, mind their bike. Watch out for it. It's your steed. Yes, and you'll be getting back the bruised one later on. Tony Martin. There we are. Great respect we have for this man, and here he is, just drifting in for getting a change right now. Love to see Tony Martin when he's functioning well. I thought that he'd been called for assistance. It may well be to guard Alexander Kristoff, who many people are writing off Kristoff. No poetry intended. But I think he is going to be a major feature today, especially the way this has panned out. Pim Lichtart gets taken back in, but he's done a job. He's helped to close down that gap, albeit ever so narrowly, you might think. Noticing that Sylvain Chavanel is mustering towards the fore as well. You see his skeletal visage. It's no disrespect. It's just our way of spotting him. He's up there towards the fore. Nice swift change ringing in there for Lutsenko. He's the favoured man, I would suggest, for Astana. Maybe Valgren as well. Michael Valgren, the big Dane, potentially. And here comes Sky. Now, I don't know whether this is basically to chuck water and everyone. Sky up front. Dat breekt ze, pas op hè. Pas op hè, Gilbert nu. Who's that?
Wanted to be selective as to what the drink was, and suddenly, as you can see, this is very much the attack zone that we are dealing with right now, Sean. They're just kicking off, and we've seen so much of that. You know, a lower rider. We see Lickard there just going and giving maybe a kilometre of 2 out in front, and same situation here. Full road full of riders. That means that there's a little bit of a calm again, and we've seen this so many times. When we're coming to a point where there's the cobble sections or the uphill sections, it really kicks on. They race to get onto it, and then when they get through that, it just slows down again. And we're going to see that, I think, a little bit more, unless it's a team who really just get to the front end of affairs and blow this race apart. Oh dear, well, just as the break reached the Muur, unfortunately, this is Bonifacio. Not such a happy face, I'm afraid, at the moment. He's in the ditch and he's in no hurry to claw himself back out of it, I'm afraid. So our break is on the Muur de Gerardsbergen, or just approaching it right now. They're about a kilometre from the top. In fact, so that means they're fully engaged. There's the tumble, hard on the shoulder. Treble roll, I'm afraid, almost a salto mixed in with it, I'm afraid. Not good at all. Another rider's held up there, Sean. Yes, we could see Bernie. There wasn't too happy. I wonder what was going through Bernie's mind, but you can see Bonifacio there. He tumbled and he rolled very heavily, and it doesn't look like he's going to get back in his bike very quickly. And you can see there, the road here, the footpaths, and everybody is just fighting position. So space is vital here, and there's going to be a lot more of that here as we go into the final 95 kilometres of this race. Look how the barriers are being tested here. Everyone just pushing forward to see the stars come by. There'll be even more in the firmament after these guys have rolled through. They've done a brave job, our breakaway. And there we are, 5 minutes and 49 is the gap. That's how long we'll have to wait for everyone else to come through on the Muur. Dipping in. As you can see, guys, a lot of teams are quite nervous. They want to put up a break here from the peloton. For sure it will be hard to stay up front before the Muur. After the Muur, position is important there. There we are, calmly delivered, but almost like a surgeon's speech about what he's going to do to you with the knife. Essentially, these guys now are being told, get yourself up to the front. The trouble is everyone's saying the same thing, and look at the pace on the approach to the Muur. Yes, well, the Muur is one which is going to be a difficult one, and there are going to be problems for a lot of riders if you're not, to the front on the Muur going on to it. You could get into difficulty, and we can see there. And we're just hearing from, of course, he's a sergeant, Marc Sargent, so he's giving the orders quite firmly. Major. And that's what you've got to do. You've got, to get your numbers, as many as possible, to the front end of affairs. And we can see the breakaway here, with the 8 riders. This is a luxury here. You get onto the Muur, there's lots of space here, you can climb it. If you're feeling good, well, then you just continue on out front, and you're ahead of the rush. Yeah, you're ahead of the game, and a more relaxed ascent, let's put it that way. They just come over past the church where so many cycling fanatics decide that they're going to tie the knot. If this is wet, this is an absolute nightmare. We've seen some great pushes on this climb. It's lovely to welcome it back to the Tour of Flanders where it belongs. It used to be one of the final climbs along the way. It was expelled from the race because of route design. It's now back, albeit with 95 kilometres remaining for those who crest it, Sean. Yes, and it's a long ways, 95 kilometres to the finish of this Tour.
a place where you have to be careful, and it could be turn out to be a decisive climb if some of the teams really push on here, as we can see. Still going on, teams fighting for position on the front of the peloton. Everybody wants a piece of the road for the time being. It's Philippe Gilbert who's bossing it, as you can see. Ook nog hard kan opknallen. Dat is de vraag natuurlijk. Voilà. Of wordt het benen stilhouden? Er komen geen echte muren meer, maar er komen nog wel een aantal muren die op de muur gelijken. We zijn weer rond vooraan met Sepp van Marken en we gaan de brug over. En het was niet in de Baloise Tour, maar in de Eneco Tour dat die aankomst ligt natuurlijk op de Vesten. Laatste rit en aankomstplaats. Veel betwiste etappe. Ja. Met de laatste keer een geweldige Naas. Nog niet in beeld geweest. Goed teken, denk ik. Dat is inderdaad een goed teken, ja. Zeker voor een nerveus type als Naassen. Samen in een redelijke straffe cadans naar de Vesten. Waar we denken aan dat unieke beeld met een vlucht van Cancellara. Met Chavanel daarbij. En dan plots die stagnering. Geen poot meer vooruit. En die seconden die sneller terugtelden dan seconden dat konden. En toch weer samen. En in het slot toch weer dezelfde mannen weg. En daar zit er weer eentje van Bahrein Merida. Dat is gebrek aan terreinkennis. Fietsgebroken. For the peloton here, I'm afraid they will push on. Hey, come on! They've got the options if they want it. It's theirs to play with right now, and they've bought that right. As you can see, also embedded are quick-step floors, who are already also part of it. And Bernie Eisel goes down again, and it looks... It's not been a pleasant day for him. He's thinking cafe. I think he is, and you can forgive him that, I think, Sean. Brutal day for many. Eisel's been held up, knocked down, punctured. He's having a nightmare. Yes, he's been in the problems a number of times. They're behind riders who are crashing and getting held up, and you can't take so much of that. And looked like that he was putting his bike to the side. Maybe a problem, the bike was damaged, and just waiting for the car to get a spare bike. Well, it may well be that it was just in a narrow section, but it really looked like a suggestion of abandonment. Maybe just played with mentally for a few moments. He'll be back. He's a phenomenal fighter, of course, Bernie Eisel, but Edvard Bosenhagen and Scott Thwaites could use him, quite frankly. Sky using all their personnel and using them to very good effect. And look at Gilbert, look at the glance, and Bonen speaks with Gilbert. Now, is this going to be a brief alliance between the former teammates? They have a look at each other. Are we going to go for it? Bonen has a look back. Well, he's got company, and big company as well, Sean. Yes, we can see Alexander Kristoff from Katusha there in the wheel of Tom Bonen, so another one of the big favourites. We can see Sagan just coming through at the moment. He's a bit further off here, and but certainly not out of contention at all. But will some of the other riders push on here? We can see Bonen is the one who is securing the pace on the climb at the moment. There's Sagan, centre of proceedings. Sepp van Mark was ahead of him as well. As we look further down the order, there's Andre Greipel just grinding into the incline. He's not a bad climber for a quick man. And John Degenkolb also part of this grouping. And here they come. They're starting to roll with it. Sagan's called for a little bit of action just to...
4 minutes and 48, and Philippe Gilbert, the cat and mousing, can you believe it? It's almost like, what have we done? Who have we got here? They have to look round and find out who the allies are and whether they're a danger. Yes, well, I think you can see the riders all looking around there, and they're just going to have a quick check, who's not measured in this group of about 15 to 20 riders, and that is the danger one. If you're a big favourite here, a rider who is in contention to do a good ride in this race, if you miss the move here and they really push on out front, then the effort to get back can take its toll in the end, and that's where you need some teammates around you if you're not on the front end of affairs. Yes, exactly. This looks like it's mustering into an effective fighting force. There's going to be a response from those who believe they should be here. Luc Rowe is within this group. As you can see, Trka as well, but Gilbert's also here, Bonen's here, and so is Christophe. This could be a winning move if they pushed on, but Gilbert at least doesn't want to be anyone's fool, and he goes for a theatrical toot on the bidon, Sean, as if to say, you think I'm going to be doing most of the work here for the next 90 Ks? Well, think again. Yes, well, it is a long one, and it will depend on, what sort of an advantage they've got here. We can see there's another 2 riders making contact here. And the most important, the groups are chasing. How far off are they? And that is going to be, I think, the decision making for the guys out in front. But Philippe Gilbert, he's just, sitting back here, and I think, yes, it's going to be difficult to see this group really, everybody committing and pulling on here, and I would see him, being pulled back by a lot of the other groups, which are just further back the road. It is a danger, and they're having to work hard behind, Sean. We said that some of the main moves may well come on the flatter sections just after the climbs. If you go too deep, Sean, when you're on one of these inclines, these testy inclines, you can be open to attack when the road flattens out. Yes, well, I think the way they attacked the Muur there, it was, at a very fast pace, and we can see there it did, cause problems in the peloton. It split it quite a lot. There was a lot of gaps between riders here, but we can see a big group of riders, 30 plus riders here coming back, and that should contain a lot of the big favourites here. And if that's the case, when they join up with this Bonen Gilbert group, I think there will be a little bit of a downtime, and a lot of riders will get back into the front of the race again. I think so. I think the group's just slightly too big, Sean, and it's got too many principles for those who've missed out to allow this to happen. Yes. Problem is, there's going to be a lot of riders who will just, tag on the rear here and try and get an easy ride. And when you look at 88.6 kilometres to go, I don't think there's a lot of riders want to commit here at 100%. It's interesting as well. Katusha have got Alexander Christophe in this group. He's clearly been on the blower and said this is not going to be the group, and it's his team that are chasing back in. Chavanel's here, and he's just coming to the front right now. Sylvain Chavanel with Brian Trka, who he will be working for. A quick man who can go up a few inclines as well, Trka. Well, they're sharing duties for now. Dangerous times, I think. A smaller group, though, or another more significant group, I think, though, will tag them in a moment. Well, we had a brief snapshot of the women's race. Sorry we couldn't see more, but it's an abundance of riches, I guess, from Flanders here. And in fact, we don't have the privilege of asking for the pictures, I'm afraid. We give you what we are provided with. So apologies that if we didn't see more. I would certainly like to see an awful lot more of women's racing, Sean, which is enthralling, isn't it? Great level. Yes, well, we can see, you could see there, in the final, what an exciting final it was, with the 4 breakaway riders looking like they were going to go all the way, but in the end, that chasing group proved to be the strongest, and just coming back in the final 15, inside the final 1500 metres, and coming down to a big group split between about 25 to 30 riders. Once again, Corinne Rivera is the champion here in Flanders. One of the pre-race favourites, I think it's fair to say, because she's on amazing form at the moment. 3rd in Ghent-Wevelgem, and now she's added Flanders to the Trofeo Alfredo Binda result for her. Absolutely outstanding talent from the United States, just 24 years of age, and she's won a big one here. 84.3 kilometres to go then, Sean, as we pick up back with the men. And Juraj Sagan and
I'm not suggesting there's an alliance formed just yet, but Edvald Boasson-Hagen pushing hard as well within this group. Those that pushed off at the front were basically just too talented to be allowed to go, and there's still a lot of pace about the chase at the moment. Yes, well, there's a lot of riders who have missed this the split here on the Müller Gersbergen, and for that reason we can see, it's really pushing on. That group out front, we could see there they still have a little advantage. I think they're just about hanging out there, but back in the peloton we can see a number of the bigger teams still securing the pace setting on the front. Well, chasing as well behind, of course, Peter Sagan. He could almost, I'm sure, bridge, but no Sagan and no Greg Van Avermaet, who had to work very, very hard as well. There is the second group. That's, by the way, that quality group, including Gilbert. We'll call it the Gilbert group, shall we? But it means that the breakaway has got problems. Maybe we should call it the Bonin group, but then again, there's so many start turns within this group, Sean. You wouldn't be surprised if that was the makeup, quite frankly, at the end of the day, save for the fact that Sagan and Van Avermaet have missed it. Well, I think it's going to be difficult for this group to continue on. We can see, there's riders here, some of the big favourites we can see from, Quick Step Floors, Bonin, Trentin, and Gilbert. We see Christophe is here, Luke Rowe is here, Stuyven, Van Mark. So, a lot of the favourites here, Armand Demar also here. We could see Coquard was also there with Chabanel. So, there's a lot of very good riders, but still in that group chasing with Degenkolb, with Van Avermaet, with Sagan. I think it's going to be difficult to see this one holding out there. But they are pushing on, and they're going to, really test the group behind. The other favourites that have got caught out and are back in the second group, they're going to have to, get their teammates to the fore to close this one down. Because as we can see, it's around 20 to 30 seconds at the moment. Well, it was only that previously. Gilbert and Bonin locked together in Quick Step. We saw them actually look at each other. There was a brief interchange as Bonin said, "Come on, let's go for it," and they suddenly turned on the style, which was a joy to see. Now, Sky have got a couple of men where they want them to be, and so they're acting as anchors at the moment. Luke Rowe is up towards the fore. Now, we're talking about potential British wins, and Luke Rowe has got an amazing strength in depth. He's always had the attitude, Sean, and today he's in a terrific position in being in the right group, I suggest, at the right time as well. Yes, well, I think Luke Rowe, he's proved in the past that, he is a really good classics rider, and he's been knocking on the door, for a number of years now, and he's already proved this year that he is in quite good shape in some of the build up to the bigger classics and the semi-classics, let's call them, and there's no reason why he cannot pull off a big one. And when will that be? Will it be this year, or will it be a little bit further away? But he's certainly he's up there with a real good chance of having a win in a race like today. Yeah, and indeed, why not? Well, Christophe is Greg Van Avermaet not where he needs to be, and there's others cursing here. That's Albert Bettiol as well, getting a bit vocal. There's Greipel, a bit of an argument between Greipel and Bettiol, as if to say, come on, let's go and do some work, or at least give me some room. There's Peter Sagan with Edvald Boasson-Hagen, the Norwegian champion, alongside. His brother as well of Sagan, Uri, is there. And no surprise to see, of course, Philippe Gilbert pushing into this day right now. This is quality, Sean. We've got Christophe, we've got Bonin, we've got Gilbert, we've got Van Mark, a whole load of others. Only 3 riders are chasing. Yes, we're hearing Quick Step orders. Only 3 riders are chasing. So, and for Quick Step Floors, of course, they have three of their men up there: Trentin, Bonin, and Philippe Gilbert, with a lot of the other big favourites. And we can see here, a lot of them, want to ride here, and if they get organised and everybody, contribute to the pace in that main part of the peloton, who are, still very much committed to riding here. But will they be capable of closing it down? That depends on how well organised they get up here in this Bonin and Philippe Gilbert group. Well, Jesper Stuyven, who won the Kern-Brussels-Kern last year, was runner-up this year, don't forget. He's in stellar form for Trek Zagafredo. He's made it into this group. We've got Alexander Christophe, who I keep mentioning, looked to be on amazing form
absolutely back to his best. He won this in 2015, don't forget, Alexander Kristoff. I think, I thought at the top of the day, more than capable of repeating the feat here. Such is his form at the moment. If you want the form man, then it's hard to look past, of course, Philippe Gilbert. And a situation for him, you heard it from the team car. He's got amazing support here. If it's for Gilbert, they may have to sort it out between themselves. They might even go for the 1, 2, 3. They've got Tom Bonen, of course, going for the 4th. And of course, Trentin is also within this group as well. Fabulous lineup for Quick Step. With Kristoff here, Luke Rowe for Sky, Sepp Van Mark for Cannondale, has not been well. I said the secret was, or the whispers were, that he was on absolutely the best of form despite recent sickness, and Jesper Stuyven as well. You cannot look past this group for potential. Will they continue on? That is the question. Long shot, and maybe a shot into the blue for these guys. There's the peloton, and everyone in that group. There are too many principal teams up the road who've got an option, and so the big lean is on the teams that have nobody there. And right now Bora are having to work, and so are Astana, and I suggest there is an awful lot of discussion as to work rate, and there are many other teams that can just sit in here, Sean, because they've got some proper contenders up ahead. Yes, well, when you look at the riders we've got ahead, of course, you know, Quick Step, Floors, they're in a real good position with 3 riders out in front. Also Sky with Luke Rowe and Moscon, they're also in a good position. They're not going to ride. Kristoff, Katusha, they're not going to contribute here to the pulling back in the peloton. So we can see this, it's limited for the moment. The interesting one is Greg Van Avermaet from BMC. We do not see many riders here from that team, and you know, they need to be with more riders to the front of affairs to really, you know, try and close down this one with the riders that we have already riding up front. There we are. You can see it's busy back here, and well, you can understand why when you realise just how many of the teams could have done with somebody up the road. I suggest that this may well be the undoing of Durbridge, I'm afraid, because Orica Scott. As you heard, they were describing what remains of today. Next climb is the Pottelberg for the breakaway. 2 minutes later, or just a little bit less than that, is going to be that Bonen, Gilbert and everybody else group. It's hard to know how to describe it, to be honest. The group of gold, maybe, who knows. Then they'll have the Canaryberg, then the Claremont for the second time of asking, Sean. And that, I suggest, I think the fighting group, if it stays together, if it catches the breakaway, that's going to throw something else into the mix, I suggest, because that would be a large group, but I think they'll battle by them. I think the quality difference between the break and indeed the chasers at the moment is too big. I think the break is doomed, and I think they may well be absorbed. The question is when. Yes, well, that is the question, and we can see this gap out to the breakaway of 8. Riders is coming down very quickly, 1:44 at the moment, and you know, that was a huge gap, you know, 25 kilometers further back down the road, so it is coming down quickly, and that can be the problem when we see this group of, you know, Bonen, Gilbert, Kristoff, when they make contact with the breakaway. Well, there's going to be a lot of the riders who want, you know, to get an easy ride and sit on the rear end of this group, and that's where it can, you know, become a bit of a problem. And if they start, you know, playing about at all, well then
the main peloton will eat into their advantage, which is over a minute at the moment, and it's going to be an interesting one. The next, and 15 kilometres I think will tell a lot. They can keep on pulling away from the main peloton, but I feel there's other teams, sitting back in the peloton for the moment and waiting because they have the distance on their side. 76.4 kilometres to the finish. It's a long ways out, but right now. He'd love to work for himself or indeed for Trka, and work rate is the problem back here. As you can see, Greg van Avermaet is not there, Peter Sagan is not there. Some big names, in fact the two principal favourites I guess you might say at the beginning of the day. Take 100% care of John. Take 100% care of John. They know where their main weapon lies. That's John Degenkolb, of course, Sean. They've got Jesper Stuyven up the road. He might well be used as a foil, but they want to look after John Degenkolb. No surprise there. Well, finally, we know who is their primary choice today, and this is about putting out fires right now, though, isn't it? yes, well, I think you have to play a number of cards here at this point in the race. A long ways to the finish and a lot of difficult sections still to come. So not surprising, Jeff de Mol calling there back to the riders in the main peloton, look after John, because if this break doesn't succeed, well then he's going to be called, and they'll be expecting him to be able to contest this race in the final. For the likes of Trek, Segafredo, when you have a rider out in front, you're not having to do the chasing back in the main peloton, so you can you can conserve your riders for later into the day. Thanks to Phil Moore and Al Kirby, keeping it in family, Al. Yes, Jens Kirkeleo at DNS this morning. Apologies for that. They're absolutely right. Here is the push in, 2 minutes and 24 back to the peloton. It's a minute and 13 as it stands. They're finding seconds by seconds, and that's the way to do it, Sean. You want to stay away, but you don't want to kind of go on an overt attack at the moment. It's about maintaining your pace and extending the advantage so that you don't diminish your own resources, albeit within a highly talented group. Yes, well, I think what they want to do here is, they want to try and get as many riders in this 14-man group of Bowen and Gilbert, and try and just pull out the advantage at an easier pace, because it's still a long way to go. No stress, there are a lot of teams, so we have to keep pulling like this and we'll be fine. So time gap is 1 minute with those 14 guys, and remember, it's Christophe inside, it's Bonen, it's Demar. They're worried, no surprise. Peter Sagan came here, the world champion is kind of used to winning, and when he doesn't win, then he's used to at least controlling and deciding the fate of those around him. That's the talent of the man, but you can never count for ill fortune, and we've got another bump and bruise, I'm afraid, and in fact they're raining out today, so many of them. Marco Haller on the deck, and I think that's the second or third time for him as well. 1 minute now from less than, in fact, of our talented push. Oh, Sunweb, of course, all over the place as well. It's getting worse. That's Nicholas Arndt would have been a potential for them. Maybe Soren Kragh Andersen as well, but I'm afraid that Sunweb not repeating the feat, at least for the time being, of what's gone on in the women's race. They have got some joy already with Corinne Rivera taking victory in the women's race for that team. They'll take a feed, but how much will they take on board? If you're in a select group, you can get service on the road. The main body of the peloton don't have that luxury and have to grab the nose bags, as the lovely late David Duffield used to say. Time to feed up for some energy.
51 seconds now. They're closing in on the breakaway. What are they going to do with them, Sean, when they find them? Sail straight by, break their hearts, just push on? Well, I think they will have to push on the breakaway. There's a lot of trial riders up there, and the breakaway with the composition of that, a lot of big names there. They will want to continue pushing on, but we can see here, in the main peloton, I think things are starting to livening up a bit more, and quite a number of teams. We can see Bora pushing on, AG2 All and Mondial, BMC also very much in the mix here. Lotto Soudal, they should be also contributing a bit, because they haven't got anybody up in that group of the other big favourites. So I feel that this one looks like I think it's going to be the peloton who are going to be eat into the advantage of the breakaway. But again, you never know if they really commit out front. Who knows? Well, yeah, who knows? That's what's so fabulous about this race. We said what you need to succeed here, and it's not just skill and determination, fortitude and strength. Luck counts for an awful lot, and strategy likewise. We've got the mix out front. I guess you've got to be lucky and take your chances where you can get them. And grabbing hold of it with both hands at the moment, Tom Bonen, Philippe Gilbert, Mathieu Trentin, all from Quick-Step, the strongest team here. We said that they had the advantage of strategy. The strongest individual riders surely had to be Greg Van Avermaet and indeed Peter Sagan. But they've missed out, and the teams are having to work very hard indeed. And look what's happening further back. One touch of wheels, and then there's even more riders who have their heart broken by being caught behind an incident. And at this pace, when the all alarm bells are ringing for some of the principal favourites today, because they're not in a group that contains these guys. Gilbert on the front, the Belgian champion, pushing on. Tom Bonen, part of the engine room. Sylvain Chavanel and Brian Cocard, both from Direct Energy. And these, I'm afraid, are the hares that are about to be savaged by the hounds that are on their case right now. And they, of course, are also on a climb. And this is where they come thick and fast. This is the Canaryberg, and they're not singing, I can tell you. 14%, and it's a tough one. 1 kilometre this deep into the race after 190 kilometres of racing, and still with over 70 to go, as you can see. And kicking straight off the back of this, we have a trio of absolute nightmare. Real hurt coming in about 16 kilometres time. Quermont, bang. Paderberg, bang. Koppenberg, 1, 2, 3. The Tyenberg, which is of course Tom Bonen's favourite climb as well, where he's done so much damage in the past. Could this be a fairy tale ending to Tom Bonen's career? He's still of course got the Shoulder Price and the Paris-Roubaix to come, but what a day it would be. It's Cocard it is that rolls to the front right now, and we look back through this group and you see Gianni Moscon working for Luke Rowe as well. Sasha Modolo's in here, Van Speybrook as well for Wanty Group Gobert, Jesper Stuyven, principal for Trek Segafredo. It's an amazing fighting force, Sean. They could do it, but will they? Well, yes, they could do it, and we can see here, the main peloton still just, working away. More riders starting to appear here, and we can see Bernie Eisel back in the affairs and pushing on here on the front end of the main part of the peloton. We did see a moment ago this group is one part of the main peloton, but just a little bit further back there was another very big group of riders. So I think the crash we see also possibly the Muir of Giersberg, and that really split the peloton, and that's what's done the damage here. Anybody who was a bit too far off going on to the Muir, well then they've paid dearly here, and it's nervous times for some of the big favourites that have missed out on this split in the peloton. Well, as you can see, we've got a few riders just working for a gentle block, let's put it that way. Meanwhile, this is the chasing group. Yes, Alexander Kristoff has made it up to the fore.
On fine form in the pan. I think he had high hopes for today. Unfortunately, within the group that is out front and about to bridge to these guys, De Vol, Troyer, Plankett, Van Sommeren, remainders with Jens Maurice as well. They've only got 27 seconds on a group that they know is rapidly approaching. Good, I guess, that for Direct Energy, they've ridden a sensible race today. They've had men where they need to be throughout, and 2 of them are within the chase, this quality group that we keep talking about, Chabanel and Kokar. 25 seconds only. In fact, the peloton is pushing on, but they're sacrificing themselves again and again, I'm afraid. Lotto Soudal doing a big turn to try and chase back in. I would have started the top of the day thinking, well, we've got Galopin, we've got Benoit, we've got De Busker and Greipel if it's down to the quick men. They're being lent on right now, and BMC as well, all hands to the pump for them with Greg van Avermaet. The team that's been quiet in the chase is Bora. Peter Sagan does not seem to have called for action just yet. Maybe their energies are depleted, and no surprise there on this great race. Welcome back. 67 kilometres remaining today, and our breakaway group has been absorbed. Bodnar is up the road for Bora Hansgrohe, and so I guess Peter Sagan may well have an excuse. Bodnar has got a chance, the pole, on what's been a great year for the Poles so far. So this group has become rather larger. Now, I suggest that they may well stay together as a fighting force as the 2 front groups amalgamate. But when we take the Clermont next time by, we have 10 kilometres where we have 3 climbs in very short order, including the Paterberg and indeed the Koppenberg. So it's going to be a very difficult task to all stay together. I don't think they'll be wishing to do so anyway, because once we've unwound from that, there'll be around about 40 kilometres remaining. And then, of course, we still have, 4 climbs after the second passage. Once we've dealt with the Koppenberg, I beg your pardon, we'll still have, just double checking, yeah, we'll still have 5 climbs indeed to deal with. So it's a tough ask, but the group may well have the answers. I guess we're going to find out, or we're not. Here they are. 66 kilometres to go, clickety-click, as they say as bingo callers, and somebody's going to get the lucky card today. They're busy playing it out front. Masej Bodnar is up front for Bora Hansgrohe. It gives them a modest excuse not to work on the front, you might think. Well, they're not playing that card. They're working. And why are they working? Because Peter Sagan's not there. So Masej Bodnar's effort in getting in the group of talent, I guess at least he can keep some fresh legs. Orica Scott doing a lot of work for Luke Durbridge. You can see him about P6 there, bearded and grizzly, and it's been a grisly day for him, I'm afraid. It's not worked out the way that they had hoped, but he's not alone. BMC are having to work for Greg van Avermaet. Lotto Soudal are having to work for their principals as well. Tony Galopin, Chase Benoit, and maybe Andre Greipel if he managed to get over. He'll be spitting nails as well, I can tell you. So the group's swollen up front as it absorbs the initial breakaway and becomes sizable. Maybe too big, Sean, would you say? Well, I think it could be a problem. Some of the breakaway riders that they have, pulled back, they are not going to contribute here. And now it's a group of about 22 riders, I make it. And that can really upset the organisation of this group, because they have been working well. Will split up a lot on the next number of difficult sections. Well, we're coming into the town of Clermont in a few moments' time as we cross over a boundary in Kloosbergen. The Oude Clermont is, of course, the old Clermont Road. One of those roads that was preserved, saved, stopped from being asphalted or metalled, as some would describe it. Marcel Zeberg, well, he did a big turn on the front for Lotto, and I'm afraid that is the price that you pay. He's working, of course, for his teammates, Chase Benoit and Tony Galopin potentially, and maybe Andre Greipel, German champion. But I think it might be a case of what might have been for these guys. 43 seconds is the gap. Now, you might be thinking, well, how can you write them off? We're not, but they're going to have to work hard, and it goes out again to 44 seconds. It depends on the work rate and indeed the efficacy, the effectiveness of that talented group up front, and whether they can continue to work together. If they don't, they'll fall into the clutches of these guys. But the effort that they will have put to tag them and work them back into this main pack will, I'm afraid, have a cost at the end. So right now it looks like Greg van Avermaet, unless he's being amazingly well hidden,
within the main peloton, is going to have an issue late on. Likewise, Peter Sagan. They could turn it round though, Sean. We will find out in the next 64 kilometres. Yes, we will. I think we'll find out sooner than later. You know, with under 64 kilometres to go, the outer quarter it comes in at 54.6 to go. I think the tactic of the teams will be, try and ride as hard and as fast as possible on the front of the peloton, and to take this gap down as much as possible up to this group of big favourites. And then I think we could see Peter Sagan, Greg Van Avermaet and some of the other ones trying to come across on the outer quarter mountain. You can do that. If they can get it down to 30 seconds, I think the riders we're talking about, the shape they're in at the moment, that is possible. It is. Getting a free ride at the moment are the rest of the Cannondale group, because Sepp van Mark, their main weapon, is up front, but Dylan van Baal may well take advantage if the work is done on his behalf. The likes of Cannondale, indeed the other teams that are in the break, if you've got a secondary card to play, or even 2 or 3 remaining, then you can take a real advantage, Sean, about not having to do the chase here before the hardest part of the course, the latter part where we go Clermont, Peterberg, and of course the Koppenberg as well. 1, 2, 3 climbs, all within 10 kilometres of each other. Yes, well, if you have a team with a number of riders capable of getting into the final of this Tour of Flanders, well then, if you're in a situation like Katusha, for example, with Christoph up the road, Tony Martin, he's getting a free ride, and he's normally the rider in past where he would have to be riding, for some of the other bigger classic riders, the bigger classic names in a race like the Tour of Flanders. So riders like that, if it comes back together, those are the ones who could benefit from the situation at the moment. He's just stunning when he's allowed to go, and he's going to have that card to play today potentially. We'll see how fresh Christoph is towards the end. I think Christoph is in a terrific position at the moment. Most of the work is being done by Quick Step Floors. They don't like it, Sean, but they've got 3 principal riders here in Bonen, Gilbert and Trentin, and they're accepting the task for now. Least amongst that front group. Yes, well, I think in this Tour of Flanders in the end, so they are commissioned. They've been commissioned for a long time, but it's not only the quick step riders are commissioned. A lot of the other favourites as well are riding here in the front group, but we can see 36 seconds at the moment. The peloton are just grinding this one down. There's a work rate issue at the moment. It's Orica Scott who are sacrificing themselves with Astana and BMC. BMC working for Greg Van Avermaet and Jempe Drucker. Of course, Orica Scott working for Luke Durbridge and potentially Luca Mezgets as well. We'll see. Oh, mooi prikje. Ja, ik heb vallen niet. Oh, we gaan niet aan die boom staan zitten. A trio of hurt coming up. Clermont any moment now, in fact in 4 kilometres time. Bonen decides to test. He issues a cattle prod to everybody. Trentin is with him, his teammate, but Philippe Gilbert is in the pack, and there he is, the tricolor of the Belgian champion, being worked for here. Bonen's doing a lot, so is Matteo Trentin, so you can see where their strategy lies. Bonen and Trentin pushed off, and Christoph it was that bridged over to them for Katusha. The strongman sails into this corner, has to take it easy, you might think. Well, with 34 seconds only back to the pack where they are. Go on, dog, go on! Go on!
climbs. We're not there yet. We're on sort of polished brick. Once we get to the Quermont, we've got 1,500 metres of the 2.2 Ks of its length, which is cobbled. That will be for the second time of asking. A huge roar from the Quermont crowd will be. 11.6% is going to hurt, but then again, so is the chase here. 33 seconds, Sean. Are they close enough to make it count over these next 3 climbs? Ollie! Ollie! Ollie, Gilbert! Oh, wind! Oh! The breakaway here, and you have to be really careful. We did hear the Trka Federo team director Dirk de Mol telling, be careful guys, keep our man in the front, keep him close to the front end of affairs, and with the advantage at the moment, I think the riders who have been riding back in the peloton on the front of affairs, they're going to pay the price here, and it's going to be down to the big favourites who have missed out to correct the situation here. Well, apparently the protected rider, I would guess, from Quickstep is Philippe Gilbert. Now, if there's one man who could go through these climbs and then push on, don't be surprised if Gilbert has a dig from about 40 kilometres out when we get to the last flat pave section, Mariaborstraat, before we take on the Steenbeck Trees, the Tallenberg, the Kruisberg, the Quermont and the Paterberg for the last time of asking. It's a theatre. Proberen een timing te doen bij het opdraaien, maar het is mij niet gelukt. Het geeft me een verschil. Hier krijgen ze vanuit de lucht. Daar aan de Quermontflessen misschien. Of aan het Kamperland. En krijgen ze hier in één beeld gevangen. Komen daar de stormtroepen. In de Broektestraat, daar komen ze. Dat is nog wel een eindje. Ja, inderdaad. Ja, dat is nog een inderdaad. En het tempo dat Bonen ontwikkelt lijkt me net iets harder. Sneller. Zet me af op een halve minuut. Dat is mijn oordeel. Ja, het is meer. Het is meer. Het is meer. Zeg wat je klok nu al zegt. Het is 35. Het is 35. Het is... ...40 seconden. Op de laatste mannen. De op één na laatste keer de dansende ruggen op de Quermont. Wie kan er nog aan blijven hangen? Gilbert gaat nu al. Gilbert opent nu de dans al. Maakt het tempo. Heeft het overgenomen van Bonen. De vroege vluchters, ze gaan er nu al uit. Dat is ook de logica zelf. Het zijn alleen de sterke beren die hier nu nog overleven. Eén keer voorbij de kaap van de 200. Gilbert met een andere versnelling, een nieuwe versnelling. 2 opeenvolgende. Toch misschien maar proberen om met alleen. Van Marken kan niet mee. Van Marken kan niet mee. Trentin gaat dat wel proberen. De Gibbe is alleen. Trentin zit zich daarvoor om het tempo te drukken. Is dat de bedoeling? Of is het eerder de bedoeling om bij Gilbert te geraken en die nog wat steun te geven? Ik denk mee te zijn, hè, want alleen lijkt... Al achteraan. Dan dacht ik van Spijbroek te zien. Daar gaat Philippe Gilbert. Ja, en dat is van ver. Dat is dan moet je toch oppassen dat je eigen ploeg niet naar de verdommenis rijdt nu. Want achteraan gaat men bij Trek Segafredo toch ook iets moeten doen. Als je ziet dat Stuyven nu hier zit. Dit is wel de ronde van Vlaanderen, Philippe Gilbert. Maar ik durf anderzijds ook niet zeggen bij Gilbert dat het van te ver is. Dat klopt. Hij wil niet wachten. Hij wil niet wachten. En heeft een voorgift van 43 seconden. En is dat nu zelf aan het uitbreiden. Renat. Ja, en hij sloeg al meteen een gat van een seconde of 7. Wij staan stil op het... De streep
streep. Ik blijf maar wachten, ik zie ze nog altijd niet, want ik sta hier achter. Hier komen ze met Os, dat is op 56 seconden Degenkop van Avermaat. Dan wat verderop. Gewoon, ik ga er wel in kletsen. Wie komt er? Wie komt er? Nog niemand? Nog niemand? Maar ik bedoel, geen Sagan of Van Avermaat nog niet. Hè? Geen recht, dat zijn nog allemaal gelosten, deze. Dat zijn allemaal gelosten. Nog verderop. En al diegenen die hier al een inspanning gedaan hebben om wat te doen voor een koopman, die zitten daar met de bek ver open. Het is stofvreten op de Kwaremond. De Belgische kampioen is alleen. Hij was al 3 keer derde in de Ronde van Vlaanderen. Gaat hij nu al zeggen van ik rij naar winst. Het was duidelijk, Sepp van Marken moest daar passen. En dan merk je dat dat tempo hier lager ligt. Want diegenen die er al laf lagen op dat steile stuk, die komen nu weer aansluiten. En voor de rest gaat Bonen nog altijd mee. Ja, en ik vraag me af wie gaat er nu rijden. Hè? Als de twee van Quickstep niet rijden, wie gaat de rest rijden? Ze hebben allemaal een lesje gekregen. Hier zijn ze wel, hè? Gewoon nog één groep, jongen. Tegenkop, Van Avermaat, Sagan. Nee, gaan er niet veel helpers mee bij zijn, ze beetje. Grijpel, Terpstra. Okolo! Tegen die bomen staat dat nooit. Ertoe, denk het niet. Het is duidelijk. De machtsverhoudingen die zijn duidelijk. Die waren eigenlijk al duidelijk. Want Gilbert heeft wat het vluchtwerk betreft de voorbije weken daar waar hij aan... De start kwam, niks gemist. Maar niks. Hier zijn het nog altijd de werkende lieden. Ja, dit is Os. Van Avermaat zit nu in de 4e positie. Ja, en alleen, ja, van de Sagan daar relatief dichtbij, maar alleen kan je ook niet de sprong wagen, want je kan misschien de sprong wagen naar voren en dan. Terpstra zit daar ook nog. Die volgt nog het tempo hier van Os. Die haalt dat daar nu wat uit. Nogmaals de vraag, heeft Greg van Avermaat wel een superdag? Ja, Degenkop zit daar nu al goed vooraan. Misschien toch al spijt dat ze de man niet laten meewerken hebben. Daarnet zullen ze toch al... Ah, c'est Philippe Gilbert. Allez Philippe! Allez Philippe! Geïnformeerd hebben van achteruit. De Belgische kampioen is alleen. Oh, hij is die helling al over zich. Was me dat hier allemaal? De deuxième Bonen. Allez Tom!
achternaam. Demar doet dat, maar die hebben al eens een lel gekregen. Dat is hem juist. Die zijn allemaal niet zo zeker meer om nog te gaan werken. Die weten dat er nog 50 kilometer is. Dat die Oude Kwaremond nog eens moet beklommen worden. Dat die Paterberg nog moet beklommen worden. Ja, misschien straks toch maar eens gaan op de Pater en dan kijken wie daar... Feline, ja. Feline vertrekt en Sagan onmiddellijk mee op het wiel. Maar meer moeten meer, vind ik, de mannen van Trek Segafredo. Daar waren ze iets dichterbij. Ik vind het wel, ja. Een val. Een val in de afdaling van Moscon of van Rowe? Ja, dit is vooraan, hè. Ja, ja. Dit is vooraan, er lagen er twee. Er ligt er nog een... Van Marcus zijn fiets ligt daar, denk ik. Nee. Het is een... Nee. Maar we zijn er renner kwijt. Laten we even wachten. En het is inderdaad Sepp van Marken. Ai. En daar een moedige mens die zegt van neem alsjeblieft de buitenkant. Oei, wat is dat? Ja, wat een vreemde manier van val. Ik heb de indruk dat hij weer gewoon dwars door zijn fiets gaat. En daar de man van de ploeg van Sagan, dat is Botnar, gewoon de gracht in. Dat is net of dat achterwiel blokkeert. Sepp is een pechvogel. Net of dat achterwiel blokkeert in één keer, want die gaat gewoon dwars over de weg staan. Die raakt niemand. Ik dacht die raakt met voorwiel, achterwiel. Sepp van Marken is en blijft een pechvogel. Wat kan zo'n jongen nog meer overkomen in een voorjaar? Zonder handschoenen aan. Sepp zal het andermaal van Roubaix moeten hebben. Schouder gekneusd. Zowat alles aan die rechterflank gekneusd. En was goed. Wat sporen van nattigheid op het wegdek. Hier met een dolle vaart richting Dal. Gilbert ondertussen al bijna een halve minuut weg. Het is Demar die daar het tempo bepaalt. Het is nu belangrijk om te zien of Gilbert op die Paterberg nog meer voorsprong pakt. Het is wel een gewaagd nummer, maar wie gaat zeggen dat hem dat niet gaat lukken? Ja, we hebben het hem zien doen in de omloop het Nieuwsblad. Hè. Dat is natuurlijk wel een andere koers en dat is ook zoveel jaar terug. Maar hij is een goede doen, om niet te zeggen een heel goede doen. En in zijn wonderjaar in 2011 kwam dat winnen ook vrij laat. Maar toen is hij niet meer gestopt. Met die prachtige beelden van de camera aan die kabel krijg je een wonderlijk beeld ook van de snelheid van de vaart die deze Gilbert nog maakt op de één na laatste keer Paterberg. En is het vooral spelen met de klok. Die tijd in het oog houden. En nu balans. Ver op dat wat gladdere kantje blijft rijden. Al zien we Trentin dat ook doen. Bonen kiest voor de kasseitjes. Op nog altijd die 28 seconden. Maar misschien krijgen we zo meteen boven een nieuwe aanduiding. We zien Stuyven helemaal achteraan. Modolo zien we hier ook. Dat is niet echt de pomp. Hier naar dat rotstuk waar de stenen wat gekabbeld liggen. Hier hijst hij zich naar boven. Wat is die goed zeg. Ja. Guarda Daniel, guarda che c'è Daniel. Là. Figa Pippo. È arrivato. 31 seconden voor Demar, Christophe, Trentin, Bonen, Moscon, dan Chavanel, Cocard en Modelo. Hier krijgen we dan Stuyven op 42 met die andere Trek Segafredo. Hier komt Van Avermaat boven op 45 seconden met tegenkop. Bozzato, Sagan, Naassen, Terpstra en daar ook nog Breschel bij. Hier Hagen op 52 seconden. Dat is de situatie op de Pater. Fantastische Ronde van Vlaanderen. Deze ontwikkeling, dat hadden we niet durven voorspellen. Maar het ziet er fantastisch uit allemaal.
Dai, Pappe! Dai, Andrea! Dai, dai, dai! Nu al aan gegeven, ik vraag me alleen af wie was de man die ertussen hong van Trek Segafredo. Ik dacht dat dat Fellini was. Die als eerste boven kwam, die eigenlijk weggereden was voor Van Avermaat. Dus en dan kijken wat die verbrokkeling, wat er van overblijft. Want die gaan dan automatisch, die waren al bijna de groep bonen, zullen we maar zeggen. Hier nog eens kijken of we iets zien. Er is niks aan de hand, nog altijd niks aan de hand. En dan pats. Wie zal dat zeggen? Wat is daar in godsnaam gebeurd? Wel, ik krijg hier een sms'je van Adrie van der Poel. Die zijn spleet midden op de weg. Misschien heeft hij mij groter beeld kunnen zien. Ja, inderdaad, zou inderdaad wel kunnen, ja. Ja, maar die spleet is er overal. Ja. Kunnen we dat beeld nog eens krijgen, meneer de regisseur? Ja, maar dat als de tijd daarvoor is. Ik wil dat nog eens zien of dat inderdaad op die middenspleet gebeurt. Adrie heeft natuurlijk een arendsoog. Ja, en een iets wat groter beeld. Kijk, we krijgen het. We worden op onze wenken bediend. Daar zit hij inderdaad op het midden. Ja, dat zou zomaar eens kunnen, hè? Ja. Goed gezien, Adrie. Ja. Goed gezien. Ja, als je pionnen thuis zitten hebt. Oh, ik kan nog klappen. Wat zei hij? Wat moet ik doen? Ja, wat moet ik doen? Ja, wat moet ik doen? Hij is eraan begonnen. Geen weg terug. Dat was het, hè? Ja. Hier krijgen we een samensmelting. Dat zijn de beteren. Het mooie is, dat wordt nu op die mannen van Quickstep na, man tegen man. Ja, we hebben nu wel hier Fellini vooraan. Het is vooraan. Roo die we kwijt zijn, want hier zit Moskou. Ja, Fellini en Degenkolb zitten hier vooraan. Dat kunnen wel. Die Fellini kan een belangrijke man worden. Dat kan een belangrijke man worden. Stuyven zit daar met Degenkolb, maar Stuyven heeft zijn beste pijlen verschoten. Bonen is al dat volk aan het overschouwen. Hij heeft ook gezien dat Terpstra daar nog zit. Dus ze zitten ook hier weer in overtal. Ze hebben dat dus met andere woorden voortreffen. Alles op was, maar er kan nog van alles gebeuren. Zie maar, 37 seconden, Renaat. Ja, en wat er hier ook zo net gebeurde bij die samensmelting van die groepjes allemaal was Sagan. Sagan met een tussenversnelling bij de pinken. Hij gaat misschien zijn finale nu openen. We moeten naar dat beest, hè. Naar de Rotelenberg. Zo staat dat in de boeken. Zo staat dat op de topografische kaarten, de Rotelenberg. Wij noemen dat Koppenberg. Men gaat het Steengat. Men gaat het de Rotelenberg naar het Steengat om de Koppenberg te bereiken. Ja, José, jij niet, maar wij komen daar iedere winter. Hè? Ja, met de kroz. Hè. Dan zit jij in Turkije. Hè? Ik ben daar ook wel, maar dat zal dan toch de laatste keer geweest zijn. Kun je dat zien in Turkije? Ja. Oh man, we willen niet weten wat een beleving daar. Ik kan u ook vertellen dat dit een rotstuk is. Deze aanloop naar de voet in Melden. Naar die dikke, vette helling van Melden. Dat is ook geen sinecure. Nee, dat voelt hij nu ook. Ja, en er net al op dat beeld gezien Coquard die eigenlijk de kaart Chavanel trekt. Dus nu al begint te werken. De sprinter Coquard. Chavanel die in een vorig bestaan al zo vaak gehoopt heeft van trek mijn kaart eens. En toen kwam de folder.
Ja. En Chavanel die later nog eens een keertje dacht van nu is mijn kaart getrokken. Cancellara is namelijk aan het verzwakken en ik ben nog... Ja, er zit nog volk terug te komen in die aanloop richting Koppenberg. Groepje met Kruipel, met daar ook Stuiven onder meer in. Die gaan op dit moment de aansluiting maken met de groep Polen, zullen we maar noemen. Dat zie je hier vaker in de afdaling van de Pater. Men is wat bevreesd voor de Koppenberg. Men houdt wat in. Men weet dat hij daar alle krachten moet loslaten om netjes boven te komen. Niemand wil dat over zijn dak krijgen, dat hij daar te voet staat op de Koppenberg. Dus wat inhouden en dan komt er meestal wat volk terug. Maar die zijn er al wel eens 1 of 2 keer afgemoeten. Wie krijgen we daarvan Cannondale? Dit is in elk geval Fellini voor Trek Segafredo. Hij gaat op zoek naar Philippe Gilbert. En dat is een man die bijzonder op dreef is. Dat is een goeie, zo. Een hele goeie. En of? Is dat Van Baarle? Ik weet het niet. En of? Ik zal maar even wachten. Het is Dylan van Baarle. Je ziet het aan zijn fijn gesneden gezicht. Benoot? Nee. Het is in elk geval iemand van Lotto. Mark Sergeant altijd rustig. Ik denk toch dat iemand van Lotto is. Het is iemand van Lotto, dat is een feit. Dit is in elk geval Philippe Gilbert. Dat is een makkie. En straks krijgen we beelden met de vaste camera op de Koppenberg. En dan gaan we een perfect overzicht kunnen bieden. Toch maar oppassen dat je jezelf en je ploeg op die manier niet volledig naar de... Dit is de Ronde van Vlaanderen. En de Ronde laat niet met zich spelen. Die, Fabio, die. Die, just go. Geef je, Fabio. Die, Fabio, just go, man, just go. Alleen maar blijven gaan. Die. Korter kun je het niet zeggen. Goed gedaan, Dirk. Just gaan. Wist zeker? Als we anders dan keer ik je weer. Dat is voor straks. Of zijn we er al geweest? Ja, we komen hier nog eens terug, hè? Ja. Schitterend landschap. Wat jammer van die pijpen en die koeltorens in rijen. Maar goed, die geven dan mensen een plooi zeker. Die zie je ook van op de Koppenberg, waar onze bondsvoorzitter woont. Paterberg, excuseer. Ja. En uitnodigt tijdens de Ronde van Vlaanderen. Ja, eigenlijk is hij als bondsvoorzitter verplicht om iedereen een wielertoerist die daar voorbij komt met een licentie ten eten en ten drinken te geven. Dat is overdreven. Ja, ik vind dat wel, ja. Kijk, dat blijft dus oplopen, irritant oplopen. Godzijdank is er aan het eind van het staartje weer zo'n zakje. Hier, dat is wat ik bedoel, hier is Philippe Gilbert. Die gaat nu aan de bult van Melde beginnen. En uiteraard is hier altijd een heel pak belangstelling. Proppensvol. Ja, benieuwd of ze er allemaal goed boven komen, of er niet te veel aperingen zijn. Hij probeert daar tussen de huizen waar te nemen waar de rest zit. Wat is mijn voorsprong? Dan staat daar 45 kilometer. Ik kan er u bij zeggen dat we van hieruit naar de Taaienberg moeten. En dat we dan dat stuk nog moeten overbruggen naar Ronde. En dat is één grote brok ellende als je alleen zit. Maar wie durft zeggen dat hij dat niet kan? Wie durft dat te zeggen? Ja, het is moeilijk. Het is vroeg. Het is pas als het zover is dat we durven zeggen. José, de smeekbede wordt aangehoord. De koeltoren, de schoorsteen worden binnenkort opgeblazen. Alsjeblieft. 40 seconden ongeveer, deze mannen. Wat een magisch beeld. Die vaste camera. Maar van de andere kant is het voor een renner afzien. Ik zal niet zeggen bij de beesten af, maar er toch dicht tegenaan. Nee, de grepper ligt er droog, daar kan je dan een klein beetje gebruik van maken. Maar het is en het blijft een rotding. De man die hier met de fraaiste stijl overging, het is en het blijft Roger de Vlaming. Een crosser is hier in het voordeel. Rechts Fellini, die ook goed naar boven rijdt hoor. Ja. En hier Van Baarle.
Kleine versnelling. Die dat kleine spoortje zoekt waar ook Maartens reed in 77 en dan wisselde. Van Baarle wisselt van spoor. En dan gaan we hier eens kijken hoe de waardeverhoudingen liggen. Daar komt inderdaad Van Avermaat. En Sagan heeft zijn wiel gekozen. Greipel, die kwam hier de voorbije jaren als eerste boven. Die had Colbrelli wat op. Trentin, die blijkt onuitputtelijk te zijn qua adem. We zien hier Boasson Hagen. Christophe kan nog altijd mee, maar die moest er daarnet bij Gilbert al wel af. Wat ons vooral interesseert, dat is de passage boven. Feline gaat te snel voor Van Baarle. Hier komt hij al hijgend en al puffend naar boven, maar zal zich snel herpakken met zijn bruin gebrande monegaskische benen. De Belgische kampioen op de wegen van de Ronde van Vlaanderen. Hij wil daar natuurlijk op dat grote spoortje. Het is een gewaagde onderneming. Ja, ik weet het. Je zit te denken aan Jalabert, hè? Om heel de poel naar de verdommenis te rijden, niet makkelijk. Hè. Van Avermaat moet nu wel werken. Als er nog maar ploegmakkers overblijven, ja, maar hier werken is niet erg. Dat ziet er voor de evenwichtskunstenaar Sagan die probeert daar de ellebogen en de hoofden te ontwijken. Hier is een breukje gevallen. Feline, we houden de klokjes in aanslag, de chrono's. Van Baarle is wat kwijt. We zitten aan 47, aan 40 seconden nu. 41, 42, 43, 44, oei, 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 45, dat is nog altijd veel. Dat wil zeggen dat hij het op een status quo houdt. Ja. En José, laat die maar lopen, die klok. Ja, ik ben hier aan het kijken tot de motoren hier rechts verschijnen. Dat is nu. 57 seconden. Is 57 seconden weggereden van Avermaat. Ja. Bonen gaat hier nog altijd mee. Moeizamer te Greipel ook. Daar zien we Boasson Hagen met Benoot, dacht ik. Sénéchal. Hier is Demar. Er is Mathieu Breschel. Hier heb je Jasper Stuyven. En Baptiste Plankaart meende ik ook te herkennen in alle gouden daar aan het eind. Ik heb er al veel gezien die een tik van de namer gekregen hebben. En daar staat er nog altijd 43 kilometer. We gaan niet rechtstreeks naar de Taaienberg, maar we moeten nog eerst de Steenbeek-Dries pakken. Hè? En dus ook over de Maria Borenstraat. Nogmaals, hij is hier al 2 keer derde geweest. Nu niet zeggen dat Philippe Gilbert geen Ronde van Vlaanderen verleden heeft, wel in tegendeel. Ik heb hem ooit na de Bosberg nog een gooi zien doen naar winst. Maar bijvoorbeeld in de Ronde van Vlaanderen van 2010, toen Cancellara wegreed van Bonen op onwaarschijnlijke wijze. Onwaarschijnlijk was dat. Op de muur, toen was hij derde. Een paar jaar eerder ook. Dus hij weet hier wel de weg. Ja, er is geen ontkomen meer aan. Hè. Helemaal terug nu naar de grote baan richting Oudenaarde. Oudenaarde-Ronse. Rechts-links. Nu niet, maar dan straks op de grote weg natuurlijk. Er moeten wel beslissingen genomen worden achteraan. Dus ze mogen daar niet blijven flipperkasten. Hè? Nee, het is doorrijden hier voor hem. Zeker doorrijden en dan achteraan kijken met Feline. Wat doe je daarmee? Ga je die naar Gilbert laten toerijden? Nee, dat gaat niet. Degenkolop lijkt mij heel goed te zijn. Dus ik zou kiezen, mocht ik van Trek Segafredo zijn, om de gang erin te houden voor Degenkolop. Want Degenkolop lijkt mij heel goed. Dus je vindt het niet verstandig wat ze met Feline doen, die alleen op zoek gaat naar Gilbert? Dat is een heel moeilijke poging. 28, 29, 35 seconden dichtrijden alleen. Ja. Dan moet je proberen Stuyven nog mee over de volgende helling te krijgen. Om dan op dat lopend stuk naar de Kruisberg het tempo hoog te houden. Stuyven gaat er niet komen. Die was er net al gelost. Ja, maar die kan wel weer aansluiten, hè? Nee, zeg jij. Nee. We gaan zien, hè? Ja. Maria Borenstraat, Steenbeek-Dries, dat wordt inderdaad een probleem als het tempo blijft wat het nu is. We gaan naar Renat. Ja, en op de grote weg hier kan Gilbert heel goed kijken waar zijn achtervolgers zich bevinden. Wij ook. We zien de eerste achtervolgers, dat duo daar in de afzink van de Koppenberg komen. Achterstand 45 seconden. De groep daarachter, dat is iets minder dan een minuut. Uitgebreide groep is dat geworden. Toch een man of 30 daar nu bijeen. En dan dat duo. Maar wat een situatie voor Belgisch kampioen Philippe Gilbert. Ja, wat Van Avermaat en Sagan betreft, dat wat niet mocht gebeuren, is gebeurd op de muur. Ja. Dus de muur heeft een unieke rol gespeeld, andermaal in de geschiedenis van de Ronde van Vlaanderen. Greipel. Ja. Greipel heeft hier in deze fase van de strijd altijd zijn nummertje opgevoerd. En die gaat snel door, hè. Wat erop wijst dat men achteraan niet echt de gang erin houdt. Dat er een beetje een vertwijfeling is van wie gaat wat doen. En minuut en 2. En minuut en 2.
En het is en het blijft Philippe. Steels en Peters zijn erin geslaagd een situatie te creëren die andermaal als uitgangspunt ideaal is. Ja, hij zit daar, hè. Hij zit daar heel goed. En je zag het gebeuren, hè? En dat hebben de anderen in het peloton ook toch wel gezien. Die move naar voren, hij zat er al een tijdje. En dan dat overleg met Bonen. Maar toen zat Van Avermaat veel te ver. Dus het is wachten tot na de aankomst om te weten wat er daar gebeurd is. Is daar iets gebeurd? Ja, er moet bijna wel iets gebeurd zijn. Ook Sagan zat daar veel te ver. Je zou denken, de muur, dat moet toch een eikpunt zijn. Daar ga je toch voor proberen gaan. Of waren die met elkaar bezig? Denk het niet. Renaat. Ja, en de mot zit er hierin. Hè. Hier wordt vaak bevoorraad op de grote weg en dat zijn ze ook aan het doen. Hier en daar een drinkbus aannemen. Dit is gecontroleerd rondrijden. Nee, dit is landterfanten. Hier wordt niet gereden. Gruipel rijdt er nog altijd tussendoor. Tussen dat achtervolgende duo en de groep Bonen-Sagan waar niet gereden wordt. En toch ga ik ervan uit dat we nog een enorme dosis spanning krijgen. Ja, we moeten nog altijd die Steenbeek. Er is die Taaienberg. Die Taaienberg, je hoeft maar één serieuze beklimming te hebben om daar de betere uit je achtervolgende groep weg te krijgen. En we moeten nog meer rekening houden met datgene wat we achter de kiezen hebben. Wat er in die dijen gekropen is en in die kuiten. Ja. Ja, toch? Ja, zeker. Ga je alweer in fluistermodus? De zon mag dan wel schijnen. Maar we zijn nog niet thuis. Kijk, maar dit is een te matig tempo. Is dat Botmar? En dan heb je daar iedere keer weer een stoorzender. Daar zit Trentin aan het wiel. Dan heb je Nasen al, dan zit je al in het compartiment van de kopmannen. Ja, maar die mogen nu stilaan uit een kot gaan komen, hè? Dan zit je daar met de Degenkop. Die heeft daar Boy van Poppel nog voor zich. Of is het de Kort? Koen de Kort zit daar met nummer 53. Dus die zitten natuurlijk een beetje gevangen met Fellini. Naast of Stuiven zit daar nog op rechts. Nog een Bonen. Die nu zelf naar voren komt om de boel stil te leggen. Ja. En we gaan naar Renaat. Ja, Bonen positioneert zich voorin de groep nu in de afdaling van de Maria Borrestraat. Zo. Een Gruipel tracht er in. Fellini. Fellini. Hier Gruipel. Gruipel. Van die kasseien, ze lijken wel gelijk te liggen, maar dat doen ze niet. Nee. Dan ga je daar straks linksop, richting Stationsplein. In dalende lijn, waar je anders nu aan het klimmende gedeelte. En dan straks een eind verder links, richting station, over het spoorweg. Met andere woorden, hij houdt Fellini netjes op achterstand en zet het peloton van Avermaat op nog meer achterstand. Hij is oersterk. Ja, bezig, stel je voor dat hij deze Ronde van Vlaanderen op deze manier wint. Dan is dat meer dan een nummer. En of. Hier hebben we Van Baarle, die is terugkomen aansluiten bij Fellini na de Koppenberg. Ja, mochten deze mannen terugkomen, mocht Hos erin slagen om deze mannen terug te nemen, dan krijgen we een andere situatie. Dan zitten ze daar met 4 man van Trek Segafredo en dan moeten die mannen weer de koers gaan. Nu kunnen ze een beetje op de rug van deze Fellini achteraan met Degenkolb een beetje zitten wachten. Fellini. Hier. Trek Segafredo.
Dylan van Baarle. Een paar jaar geleden derde in dwars door Vlaanderen. Toen Wallais won voor Teuns. Dat was de koers van zijn doorbraak. Is er ondertussen al een paar voorbij gereden. Grijpel. Dat is de Grijpel die er nog tussen hangt. Hè? Beetje te gretig. Er zijn overal Sagans in de wereld, steeds meer die hem willen naapen, maar deze is nog breder. Die gaat terugkomen, hè. Die zit niet zo ver. Dat wil zeggen dat hier de gang er helemaal uit is. Os, 1 man, hè. En die is stilaan opgesoupeerd. Die is zo suf als een, ik weet niet wat, gereden op een ogenblik. Ja, als dat naar 1.30 gaat, dan moet je al hopen op radicaal stilvallen, platvallen van Gilbert. En dat zien we niet gebeuren. En dan krijg je plots weer een ander beeld. 1 en 4. Galopin zien we er achteraan zitten van Lotto Soudal met Baptiste Plankaart. Die altijd overleeft. Ja, dat is Teuns. Teuns, ja, ik dacht het. Politie. Het was in de pannen. Eerste etappe. Er zijn er die risico's pakken in die afdaling en dat is best gevaarlijk. Je moet je maken dat je bus stevig in de houder zit. Dan zie je een rotting die bocht hier. En dan gaan we naar de Taaienberg en dan staat daar nu weer 1.19. Het is een kwestie van een motor die wat de voorsprong genomen heeft in de afdaling. Hey. Hier wil je. Wat is het? Keizer. Dat is Boom. De Vriezen. Proberen om de sprong te wagen naar voren tot Fellini. Maar dan zitten ze alleen, hè? Ja, ik weet het, maar ja, wat moeten we doen? Nog, hoe lang wachten nog? Ja. Waar is Van Maske? Doet hij niet meer mee? Ja, ja, voor veel. Schöne. Hier, super. Hey. Van Avermaat ook in het defensief en wie had dat kunnen denken? Het moet op de bult, het moet op de kasseien. Er staat volk, er is ook een koord gespannen. En dan wordt die Taaienberg vooral in die eerste strook een rot ding. Ja, dan wordt hij weer een pak lastiger in één keer. Dan zie je hoe slecht die kasseien liggen, anders zie je dat niet. Omdat de renners meestal op rechts in het gootje kiezen. Dan is het rukken, trekken, sleuren om toch niks van dat tempo prijs te geven. Maar dat is je lot. Hoe je het ook draait of keert, wat je ook geeft. Hier komt hij dan op dat stuk vals plat. Dan gaat het weer wat beter lopen. Kijk hem zwieren, kijk hem draaien. Afzien. Maar wie kan er beter afzien dan een Gilbert die in bijzonder goede doen is. 1 minuut 22 staat daar boven rechts. Voilà. Laat hem niet alleen gaan of je bent gezien. Van Baarle, die werd door Fellini al eens een keertje de maat genomen. Ja, maar Van Baarle is toch redelijk goed herpakt. Draait goed mee, doet meer dan zijn ding. Het is een jammer Van Baarle. Opgelet, mensen van de motor. Op naar voren, naar Gilbert, om daar zijn indruk op te vangen. En wat doen we hier met de groten? Doen die wat op de Taaienberg of vindt hij dat nog te vroeg? Renaat. Ja, op die Taaienberg met de Sagan die helemaal achteraan zit. En dan zien we daar in de verte een jongen van Wanty-groep Gilbert die daar een paar lengtes voorsprong neemt. En een probleem voor Tom Bonen. Op de Taaienberg staat hij met een kettingprobleem. De ketting van zijn voorplateau eraf. Problemen op zijn berg. En nog een probleem hier verderop voor Langeveld. Parijs-Roubaix fiets. Ja, nieuwe fietsen. Direct de volgende. Op en weg. Ik dacht dat het Offredo was. Die daar naar voren manoeuvreerde op 36,5 kilometer van het einde. Johan Offredo. Flinterden. Grijpel wordt daarin gelopen. Dit is Tom Steels. Ook deze wisselfiets niet echt zoals het moet. Ja, staat op het buitenblad. Hè. Je vertrekt hier, je moet hier vertrekken op dat binnenblad.
Dus dat is natuurlijk een vervelende zaak. Ja. En vloeken en tieren en alles er nog. En dan heb je eens nog een behoorlijk goed stel benen om een ereplaats uit de brand te slepen. En dan vlammen de seconden weg met een roodvaart als elementaire deeltjes. Laatste keer Ronde van Vlaanderen. Nou, hier gaat Sagan. Sagan wil de bakers verzetten en Van Avermaet is blijven zitten. Het is Naesen die met Sagan mee op pad wil. Het is Trentin die probeert om tijd te keren. Hier komt Peter Sagan met zijn move. Van Avermaet komt nu door de rest of over de rest heen. Maar moet daar echt te diep gaan. Even het hoofd buigen, maar kan dat natuurlijk als geen ander. Sagan zit nu al met Naesen opgescheept. Naesen die lustig peddelend. Daar komt Van Avermaet met een groot verzet. Met deze drie kun je natuurlijk een eind door. Maar ondertussen is hij 1,23 weg. Ja, maar nu kunnen ze naar de oorlog. Hè. Met deze mannen kan je naar de oorlog. Als ze elkaar vinden. Ja, en die gaan elkaar vinden. Die gaan onmiddellijk doorrijden. Naast nu al doortrekken. Ik zou er dan voor zorgen dat de man van Quickstep, dat moet Trentin zijn, dat hij niet terugkomt. Of is dat... Even kijken, dat is Trentin. En Offredo. Ja, Trentin gaat misschien terugkomen. Ze moeten er hier werk van maken. Hè. Ze moeten daar enorm werk van maken, want anders hebben ze een blok aan het been. Van Avermaet onmiddellijk met de overname, zo kennen we hem wel. Sagan vindt dat goed zo. Ook Naesen wil altijd rijden. En Trentin die gaat die brug inderdaad nog slaan. En Offredo is ook taai, maar hoe lang gaat hij dat nog blijven? Ja, maar toch sterk dat hij erbij is. En deze mannen moeten nu vertrouwen hebben met of zonder Trentin. Als je bij Gilbert terechtkomt, word je altijd sterker. Was dat ook al bij FDJ? Hij heeft een dreun gekregen door een schorsing. Wat is dat gat? Dat is een groot gat. In één keer een groot gat en geen degenkolp in de buurt. Jammer. En wat vind je van het gat van Gilbert? Dat is 1,15. Dat is een beetje kleiner geworden. Nu op weg naar Fellini, Greipel en Dylan van Baarle. Ronddraaien. En zou Fellini er nog in staat zijn om ook nog een handje toe te steken? Trentin gaat dat natuurlijk niet doen. Nee, die zitten in, zullen we maar zeggen, zetel. Johan Offredo is al blij dat hij hier mee is. Zal nog heel even wat moeten bijtanken, wat lucht snakken. Maar... hij is offensief ingesteld. Zal wel willen werken als het erop aankomt. Sagan checkt en ziet blauw. Dat staat hem niet aan. Maar wil wel doorgaan. Ja, moet. Hij heeft Naesen mee. Dus Van Avermaet mee. Kunnen niet anders dan doorgaan. Hier Offredo. Dan zien we daar Bonen. Ik denk dat we nu gaan zien wat er gebeurd is daar. Pats. Gedaan. Ja, ik denk Bonen die schakelt naar het binnenblad. Maar in ieder geval dus de ketting die zich blokkeert daar. Die dan tussen de twee bladen ingaat, denk ik. En op die manier komt vast te zitten. Je ziet, kan niet meer bewegen. Zat daar uitstekend gepositioneerd. Ja, zat daar perfect. Sagan er millimeter langs. Nou, maar als er iemand op de millimeter kan, is het Sagan wel. Ja, en dan blokkeert dat ding. En dan, alsof het nog niet erg genoeg is, dat wat daar nu van het dak gehaald wordt, deugt ook niet. Wel, dat staat dan op het buitenblad, hè, hoogstwaarschijnlijk. En dan kom je dan niet meer weg. De strijd van 1 man tegen 2 achtervolgers die wel zullen ingerekend worden, daar gaan we vanuit. En dan. Ja, elke kilometer die er voorbij gaat is er eentje in zijn voordeel. Want als ze daar achteraan ook maar een klein beetje twijfelen. En daarvoor is natuurlijk Trentin daar de geweldige man. Hè. Mocht die daar niet zitten, dan draait het rond als een uurwerk. Maar door het feit dat die er zit, die kan heel veel beslissen. Ja, maar er zijn toch nog wel 3 wijzers die kunnen blijven ronddraaien. Hè? En als Offredo erdoor komt, zijn dat er 4. Dan hoef je daar eigenlijk geen rekening mee te houden. Want ik denk dat de Trentin niet de maat heeft van een Sagan of een Van Avermaet. Nee, maar hij is wel mee. En dat is altijd vervelend. Dat werkt op het systeem. Denk hem weg. Dat zal niet gaan. Het is een blauwe. Naesen rijdt altijd. Van Avermaet rijdt altijd. Sagan rijdt meer dan zijn deel. En Offredo blijft zitten waar hij zit in de wetenschap. Ik ben hier Jan Dorie mee in de finale van de Ronde van Vlaanderen. Ja, dat is geweldig voor die ploeg, hè? Van Avermaet geeft zich nu vol. Het oogt niet zo, maar toen ik de eerste keer dit nieuwe overbruggingsstuk zag, dan dacht ik van, was me dat hier. Er komt geen einde aan. Dat gaat zo door tot Ronde. Renaat. Ja, ze hebben Fellini en Van Baarle te pakken. En het blijven de 2 motoren in de reactie hier. Sagan en Van Avermaet.
Ja, hier heb je Feline. Dan Van Baarle. Feline compact, lijkt wel op zijn positie afgemeten een bolle gijs, maar is scherp als een mes. En wat dan van de wereldkampioen gezegd? 2,39, dat zal dan op een ver peloton zijn. Ja, dat peloton is er niet zo ver van. Het peloton met Degenkolb. Bij Quickstep. Tom, ik heb al hier. Die komen alle twee ertussen. Alle twee geblokkeerd. Nu is er wel tussen. De ene wel. We geven een andere. Geef hem, kom. Dat was bij de wissel. Ja, 2 kettingen ertussen. Nu er wel van tussen, zegt men. Maar ja, dat is inderdaad vooraan van het voorblad gevallen. En dan tussen de krenk. De manivelle, zoals wij dat in Vlaanderen zeggen. Alhoewel dat Frans is natuurlijk. Houdt hij dit vol? Want er komt nog meer dan je op papier zou mogen verwachten. Hè? Je moet nog over de Kruisberg en dan moet je ook nog over de Hootont. En dat is al zo vaak een spelbreker geweest. Vraag dat maar aan de ongelukkigen van Marken. Ja. Maar ondertussen zitten we wel op 32 kilometer van de aankomst. Wel, dat is het hem juist. En eens kijken waar die man hier achteraan zit. Want dat vorige beeld zag ik toch die groep met Degenkolb erachteraan komen. Benieuwd of Feline mag meerijden. Als die inderdaad goed is. Is daar nog iemand van Lotto Soudal in staat om nog wat te doen? Of zitten die hier ergens verborgen? Dat zal dan wel diep in de buik van dit groepje zijn. Ja, daar zie ik er eentje zitten, dat is Galopin. En dat is dan de enige, Renat. Ja, Sagan en Van Avermaat hebben elkaar gevonden in het verweer. Fredo is daarnet ook heel even aan de leiding gekomen. Maar Trentin die fietst daar altijd handig tussendoor en is de ultieme stoorzender in dit groepje. Ja, daar moeten ze vanaf eigenlijk. Zou Bonen ondertussen al op een deftige fiets zitten? En dan gaan we dat hier zien. Ja, dat moet hier dan gebeuren. Daar heeft Tom Steels geanticipeerd. En daar komt dan de wissel. Voilà. Dat is dus nummer 2 wat de wissel betreft. Op een akelig slecht moment. Ja, mag je wel zeggen. Eens kijken, ondertussen terug in die achtervolgende groep. Zie je hem daar op rechts zitten, Bonen. Snel geklaard. Ja. Ze rijden ook met volgwagen nummer 1. Dat doet natuurlijk altijd, dat is heel makkelijk, heel goed. Maar zit hier nog gangen? Ik denk dat al kan. Ik denk eerder al auto 3, denk ik. 50 secondi, 2 corridori e 1:10 tuo gruppo, Peter. 1:10. Adesso ho chiamato Lars e Gilbert non si sembra molto fresco, allora forse non è finita. Dai. 50 en Uno 10, dat is al achterhaald, dat is al enigszins aangepast. Maar wat deze mannen ook doen, ze blijven wel op een minuut hangen. Het is nu vol koersen en tegelijkertijd ook nadenken. Wat gaat mij straks overkomen op de Kruisberg? Wat gaat mij straks overkomen op de Oude Kwaremond en op de Pater? Ja, op deze manier zit natuurlijk Trentin in een zetel. Hè. Trentin is de enige die eigenlijk in een zetel zit. Die kan zichzelf sparen, die moet zichzelf sparen. En als die mee kan over de Pater, als die mee kan over de Oude Kwaremond. Dat is waar, maar daar kun je nu, als je Van Avermaat bent of Sagan, geen rekening meer mee houden. Nee, je kan niet verlies je de koers. Je kan niet anders dan rijden. Je kan niet anders dan rijden. Dit is die tweede achtervolgende groep. En voor een goed begrip, naast Galopin zit daar ook Greipel voor Lotto Soudal. Ja, dus dit is nog niet de groep van Bonen. Bonen zit hier in die achtervolgende groep op deze. En ook die Pozzato zit hier achteraan. Ook stuiven. En dit is Gilbert. Weggereden op de muur. Helemaal alleen op de tweede passage van de Oude Kwaremond. Iedereen wist, als Gilbert gaat, maken dat je mee bent. Dat hebben ze gerateerd. De voorbereiding op de Kruisberg. Andermaal, kasseien. Ja, nu gaat alles pijn doen. Hè. Elke meter die stijgt is er eentje die pijn doet. Niks aan te doen. Alles zoeken wat voor je komt. Een motor die voor je komt. Alles is genoeg. Als dit lukt, dat is een eeuwigheid geleden. Zo'n solo in de Ronde van Vlaanderen. Help mij.
Ga eens terug. Ik zou het bij op dit parcours niet weten. Dit parcours niet. 2010. Teruggaan naar 2010. Cancellara wegreden met Bonen van ver. Maar dan uiteindelijk alleen op de muur. Dat zou dan wel een erg ouderwets nummer zijn. Maar wie is daar beter toe in staat dan deze Philippe Gilbert? Niemand. Niemand durft dat aan en ook niemand kan dat aan. En die heeft vol gekoerst in de pannen. Hè? Vol. Tot en met de tijdrit. Renaat. Ja, en die amuseerde zich daar rot. Hè. Hier in de achtervolging met Van Avermaat die op kop het groepje de Kruisberg gaat opleiden. En kijken of hier dan iets gaat gebeuren. Ik vrees voor de zaak. Een minuut. Een volle minuut. Rond. Ja, en die stoorzender die daar zit, met de naam Trentin, die doet geweldig werk. Dat is heel goed. En die was ook al mee in die vlucht en die heeft daar het volle pond gegeven samen met Bonen. Bonen daar de regulator met dienst om de vlucht van Gilbert in te leiden. Maar Trentin minstens zo vaak in de overname. Die beleeft dus een wonderdag. Andermaal is vast te stellen dat Trentin op zijn best is in dienst. Dat hij het een probleem vindt als hij als kopman moet afwerken. Daar zit ook Terpstra. Maar hier gaat het hem om. Ja, die mannen zijn niet zo ver achter ze. Wordt het dan straks het verhaal van twee kopmannen, twee mede-topfavorieten van we waren net niet goed genoeg? We waren net niet genoeg bij de les. Was deze man bekwaam om die mannen eraf te rijden? Ik weet het niet, maar is in ieder geval wel bekwaam om een minuut ervoor te blijven rijden alleen. En iedere keer, daar waar er nog eventueel wat sprake is van herstel, doet hij dat perfect. Maar dit is een rotstuk. Je komt bovenaan die kasseien. Je moet dan op een vrij groot mes hier deze bultronde. En dan moet je helemaal boven tot aan dat kruispunt. Dan ga je daar naar links en dan rij je naar de Hotond. Als hij dat overleeft met een voorsprong van 50 seconden, dan geef ik hem een dikke kans om Ronde van Vlaanderen winnaar te worden. En dan gaat hij zijn erelijst nog een stukje meer glans geven. En die is al zo glansrijk. Van Avermaat, het volle pond nu. Met Sagan aan het wiel. Ik heb zo het idee alsof de grote spirit er hier een klein beetje uit is. Renaat. Ja, en net voor de Kruisberg is Wilfried Peters gedemareerd. Met de volgauto knal voorbij de achtervolgende groep richting Gilbert. Dat gaat niet lang meer duren. Of is er intussen misschien al bij. Intussen hier Van Avermaat die als eerste bovenkomt op de Kruisberg. Met de wereldkampioen in het spoor. Trentin nu helemaal achteraan. Ja, maar goed, wat een situatie. Luxe voor Quickstep. Ik weet niet of Van Avermaat daar nu aan denkt. Maar hij moet achtervolgen op Gilbert. Een man die achterliet in de E3. In een sprint. Van Marken komt hij nu over de streep. Alleen over de streep gereden. Helemaal heeft de kortste weg naar de aankomst genomen om zich zo snel mogelijk te laten verzorgen. Vraagt de mens zich af, kan dat dan niet op een andere manier? Gevallen in de afdaling van de Pater. Maar dan kun je inderdaad de kortste weg naar Oudenaarde nemen. Het is allemaal draaien en keren rondom Oudenaarde. Lange beurten, dat is hun lot van de twee groten. Ja, ze kunnen niet anders. En er zit daar een motor aan te komen. Dat wil zeggen dat er achteraan nog een pak aankomen. En die zullen denk ik nog terugkomen ook. Het zou wel eens kunnen dat van deze achtervolgers Nasser de slimste is. Dat is intrinsiek de op twee na beste bij deze mannen. En die laat begaan. Hier nemen we de bocht. 1 minuut en 2. 1 minuut en 2. Hij rijdt weg op het stuk waar hij normaal gezien zou stilvallen, zo gezegd. Rijdt hij gewoon weg. En ik zie niet in. Op dit stuk zeker niet. Oton. Oké, dan die afdaling, die lange afdaling richting de voet van de Oude Quaremont. Quickstep nu. Hier, Phil. 1 en 5, 1 en 5. Dat moet kunnen, hè, maat. Hier pak wat zelfs. Heel belangrijk hier. Niet overdreven, een quickstep. Niet overdreven. Je kan een verschil in temperamenten tussen twee mensen niet beter in beeld brengen. Hè? Het vuur uitwendig bij Peters, maar ook inwendig, geloof me, bij Steels. Renaat. Ja, ik ga nog eens polenzochten nemen, maar nu live. Wilfried Peters, kan het nog fout lopen? Ja, zeker en vast. Ik denk, blijf voorzichtig, hè, want het is nog heel lang. Natuurlijk 6 man naar achter, maar het gaat over de frisheid komen, denk ik. Heeft al een lange ontsnapping gedaan. Laten we hopen dat hij
geen klop krijgt, maar Quaremont moet haalbaar zijn. Solo bij de tweede beklimming over de Quaremont, was dat een plan vooraf? We wouden de koers hard maken natuurlijk. Het eerste nadeel was dat we niet wat materiaalpech hadden met bepaalde renners zoals Stibar en ook Lampaard. En die hadden misschien deze ontsnapping langer kunnen dragen, maar ja, dat is niet gebeurd. En wat heeft hij gezegd tegen jou, Philo? Hij heeft ook gewoon wie achteraan is, dus we moeten nu kunnen we niet meer terug. En spijt dat Tom die pech had op de Taaienberg met zijn ketting. Maar ja, laten we kijken wat het wordt in de finale. Dankjewel. En ze zijn voorbij de molen ten Hotond. Op de Hotond is Michael Valgren Andersen in de tegenaanval getrokken. Gilbert is ondertussen in de dalende lijn. Op de startplaats van de grote prijs Mario de Klerk. Daar is hij niet voor bijgereden. Nu heeft hij die lange afdaling en dat zit nog altijd op die minuut. Het zit verdomme snor voor Philippe Gilbert. Ja, buiten een abnormale klop van honger denk ik niet dat deze man nog kan teruggepakt worden. Echt, ik meen het. Ik zie achteraan te weinig flitsen. Men kan terugkomen na de Taaienberg en zo. Dus er zitten er een paar bij die niet echt van steun zijn. Nee, ik denk dat de vogel gaan vliegen is. Met name de kampioen van België. Het vet leek daar inderdaad wat van de soep. Toch hou ik nog altijd wat achter de hand. Dat is dat koppeloude Quaremont-pater. En Wouter van den Houten die ervoor gezorgd heeft dat er een nationaal volkslied is op het podium. Dus in de Ronde van Vlaanderen de Belgische kampioen met het nationale volkslied. Wat een vooruitziend man. Stel u voor. Van Baarle op papier de tweede man, omdat de eerste ten val gekomen is. Ja, en dus een beetje verandering van het systeem. Dus Fellini is gaan meerijden, Van Baarle is gaan meerijden. Ze rijden nu allemaal mee, behalve natuurlijk Trentin. Dat verandert de zaak een beetje. Ik zou Fellini al veel langer laten meerijden hebben. Ja, het beste man, hè. Van Degenkolb mag je niet verwachten dat hij, als er aangevallen wordt, en dat gaat ongetwijfeld gebeuren op de pater, dat hij daar nog mee kan. Degenkolb moet je uitspelen als je eventueel nog in een winstgevende positie kunt zitten in de laatste kilometers. Ja, Fellini die al door Fabian Cancellara naar voren werd gebracht als zijnde de beste man. Minste parcourskennis, want hij heeft nu van geen tel meer. Want hij kent nu de Quaremont en hij kent nu ook de Paterberg. Of Fredo gaat ook meer ronddraaien. 55 seconden nog. Op de frisheid zal het nu aankomen, hoorden we van Wilfried Peters. Klopt natuurlijk helemaal. Nou, nu pakweg bijna 240 kilometer. Hier hebben we Fellini. Die kan gewoon alles. Zegt hij van zichzelf, het is zo jammer dat ik geen specialiteit heb. Ik ben overal goed. Een allrounder. Renat. Ja, net voorbij het konijntje. En Gilbert gaat nu op de plek passeren waar volgend jaar zijn naam op de grond gekalkt staat. Hier Greipel. Hier Greipel, Jan Dori. Ja, maar waar naartoe, hè? Krijgt geen steun. Modolo. Een sprintersfeestje in de achtergrond. Wat vreemd. Wat vreemd. Maar dat gaat niet voor de toprijd. Heeft nog een formidabele pedaalslag. Ja, dus met die grote versnelling, die meters die hij maakt, is indrukwekkend. En hij heeft zoveel ervaring en zoveel uithouding. En is zo ardi, zoals de Walen of de Brusselaars zeggen, in zijn kop. Je kan het er met niks uit timmeren. Renat. Het is oorverdovend. De Belgische kampioen rijdt op de Ronde van Vlaanderenstraat door een muur van geluid. Hij perst er een tijdritje uit. Een enorm nummer gaat dit worden. Een solo van meer dan... Pozzato is ook op komst. Aha. Die krijgen we nog allemaal. Aha. Pipo. Met zijn weesje groetje op zijn rug. Ik heb het over zijn tattoo. Volledig uitgeschreven. Dat heet ook in het Italiaans Ave Maria. Valgren Andersen mee in de pas, maar wel op 1.23. Achtervolgers komen nu op 50 seconden. Ja, dat rond... Als er een ineenstorting is, kan het rap gaan. Ja, kan het inderdaad rap gaan. Trentin draaide er net even mee, dat was goed. Die ging eigenlijk even mee vooraan, de boel een beetje storen. Maar verder zijn het die mannen die elkaar gevonden hebben. Was het Van Avermaet Sagan
zou het een probleem geweest zijn. Nu met die mannen daarbij. Ja, dat inderdaad, die aanloop naar de Oude Quaremont. Peters met al zijn ervaring, zijn achteruitkijkspiegel dichtgeklapt. Stel je voor dat je van nervositeit een val veroorzaakt. Hij heeft het hele veld nu voor hem alleen. Doet het met flair, op zijn Bartelis, op zijn Van den Broekes, zeg maar op zijn Gilberts. Hij is 34. Het is zeker 3 jaar geleden dat we hem nog zo zien wentelen hebben. Moeten we misschien teruggaan naar de Amstel Gold Race en het wereldkampioenschap? 4, 5 jaar. We won de 2 voorbije seizoenen telkens 4 wedstrijden. Weliswaar 2 keer een etappe in de Giro en het Belgisch kampioenschap in Lac des Odeurs. Ook daar met panache. Raakte daar in de finale niet van wel eens af, maar versloeg me toch wel vlot. Hè? Ja, inderdaad, hem vlot verslaan. Maar dat was niet Gilbert die we kenden van 2011. Dat was een beetje vruchteloos zoeken, omdat hij zich wat ongelukkig voelde bij BMC. Hij heeft de vrijheid, hij heeft de arbeidsvreugde hervonden bij Quickstep Floors. Nog 21 kilometer. We zijn nu bezig met de voorbereiding van de laatste keer Quaremont. 50 seconden. Sagan legt zich plat. Van Avermaat doet dat ook. De 2 protagonisten. Dan hebben we Offredo. Je hebt er altijd eentje die erbij is waarvan je denkt van, tja. Ja, inderdaad, altijd eentje. Nooit echt een grote verrassing, maar Nee. altijd zo iemand waarvan je denkt, ja, die kan dat eigenlijk, ja, maar ik had hem eigenlijk niet verwacht. Wel, dat is nu Offredo. Vorig jaar was dat Erviti en Klaes. En nu is het van dezelfde ploeg van Hilaire van der Schuren. Offredo. De vrees is ook bij een aanval van deze mannen dat ze beseffen, als ik man tegen man alleen moet optornen tegen Gilbert, dan is de kans groot dat ik het zitten heb. Nou, dat komt er niet, hè. Dan kom je er niet. Zelfs wegrijden op de Quaremont en dan op 30 seconden vallen van Gilbert, dan moet hij echt al gaan stilvallen. Dus ja, benieuwd wie hier straks, want het is toch ook zoiets met een beetje bang hart naar die Quaremont toe. Van, ja, wie gaat hier nog gaan? Zijn we hier allemaal even sterk? Of hoe zit dat hier nu feitelijk? De gouden Olympiër zag je op zijn zilveren fiets. Hier hebben we Gilbert, richting Oude Quaremont. Nog 20 kilometer. Hij heeft bij wijze van oefening in de etappe naar Zottegem al een gelijkaardige situatie in zijn voordeel beslecht. Ja. Dat was toen wel man tegen man, tegen Durbridge. Dat was tegen Durbridge, ja. Van Durbridge geen spoor. Nee. Soms is zo'n Ronde van Vlaanderen de koers te veel, hè? Ja, de ploeg laten werken, keihard laten werken. Nog geluk dat de mannen van Durbridge erbij waren. Hè? Of ze waren niet helemaal gaan vliegen. Je bent niet helemaal in de winning mood. Nou, toch wel in de winning mood. Zie maar zijn overwinning in de tijdrit in de driedaagse. Maar van Durbridge geen spoor. Gilbert, winnaar van die driedaagse. Dat is niet echt rijden hier. Hè? Nee. Dat is niet rijden. Nee. Dat is zo'n beetje lanterfant, een half en half zal ik maar zeggen. En op die manier blijft hij daar toch maar voorop rijden. Ik heb sterk de indruk dat Oliver Naassen met dat ene moment in de E3 in het hoofd zit. Toen Gilbert en Van Avermaat gepoogd hebben om hem helemaal te nekken. Het zal me vandaag niet overkomen. Op de Quaremont. Daarna. Ja. In de afdaling van de Tighem. Op de Tighem. En in de afdaling van de Tighem kwam hij aansluiten. En op het punt dat hij stond, of ging aansluiten, gingen ze demareren. We gaan naar Renat. Ja, Philippe. Allez Philippe, go on! In dit geval, laatste keer in elk geval, nu nog op het asfalt. Maar heeft een ongelooflijke indruk. Bij elke andere renner zou je nog voorbehoud maken met wat er nu nog komt. Oude Quaremont, Paterberg, verschrikkelijk duo. Maar hij straalt zoveel kracht uit, Philippe Gilbert. Het is om stil van te worden. De kracht opgebouwd in dwars door Vlaanderen. Er waren al vonken van te zien in de omloop het Nieuwsblad. Toen hij een groepje of 3, 4 alleen oprolde. Omdat hij wat ver van achter zit op het moment van de waarheid of zat. Dat is hem niet meer overkomen. In dwars door Vlaanderen meegedaan voor winst. Dat is uiteindelijk Lampaard geworden dat Durbridge hem ringeloorde. Ook in de E3 met Van Avermaat op pad. Van Avermaat die hem vandaag gemist heeft. En toen is hij alleen gegaan. 53 seconden.
Wat een kabinetstukje. Renat. Een nieuw style. Bij de laatste beklimming van de Kwaremond 1 renner alleen aan het commando. Dat wordt een delirium zo meteen. Wanneer hij daar helemaal op het tweede stuk zal komen tussen de uitzinnige menigte. Ik denk dat hij oordeelt. Dat gaat niet uit, hè? Heren, de lottos. Hier. Voorbereiden op het kasseigedeelte. Tandje minder desnoods, om toch maar die vlotte pedaalslag te bewaren. En dat lukt hem ook. Heel even de benen, de dijen getaxeerd. En dan weer en danseuse. Daar dat komen de kasseien. sterk. Als je dat nu nog kan, hier even die aanloop al nemen. De meesten zouden niet blijven zitten. Met het idee van ik ga een beetje de benen sparen voor op die kassei te gaan. En hij gaat nog eens even extra gas geven om door te trekken. Dit is ja, meer dan groots. Dit is de grote Gilbert. De Monégasque weet uiteraard, sinds hij daar woont, wat klimmen is. En de Monégasque weet sinds zijn periode bij hem thuis in Wallonië wat afzien is. Als je er niet tegenaan ziet om bij -5 op trainingstocht te gaan, ja, dan moet je kunnen overleven. Het moeten de grote zijn in principe die het hier gaan doen, maar de grote zitten vooral naar elkaar te kijken en hebben schrik van elkaar, denk ik. Willen niet gelost worden van elkaar. Vraag me af of ze wel goed genoeg zijn. Ja, dat is het hem juist. Als ze goed genoeg zijn, dan waren ze hier al weg. En als ze dat inderdaad nog willen, dan moet dat nu gebeuren. Ja, maar ik denk dat we nu toch stilaan moeten gaan zeggen dat kalf verdronken is. Ja. Gaat ook wat breder wiegen, wat verder uitdraaien bij iedere pedaalslag. Hijgend, stik kapot. Alles tegen die bovengrens aan. Ja, maar dat is zo taai, jong. Dat is... Lijkt Bast. Ronde van Lombardije. Hij is die blinde vlekjes netjes aan het inkleuren. Ronde van Vlaanderen nog, Milan-San Remo nog. Trentin eraf, voorlopig dan toch. Dat mag toch niet verbazen, José? Nee, zoveel gewerkt. Zo intelligent, zo lucide om daar dat lopende paardje te kiezen. Je zit daar echt in een tunnel van lawaai, hè? Ja, moet je eens kijken hoeveel mensen. En kijk eens naar die aangezichten. Ja. Zelfs bij de grote Slovaak heb je een grimas. Bij Van Avermaat zie je die altijd. Maar als je het mij vraagt, gaat Gilbert rapper naar boven dan deze man.
Dan zet hij Van Avermaat op een lengte of 2. Dan moet de taaie Greg die lengte weer dichten. En dan zie je toch ook wel dat ook Naassen zo stil aan op het tandvlees zit. Krijgt ook wat dichter naar de punt van het zadel. We zijn hier wel van het steilste gedeelte af. Dus dat is wel echt zeggen oef. Oh, hij valt! Oh my god! Fuck! Oh, ze val! Oh my... Weg met zijn voorwiel en Van Avermaat heeft geen kans meer. Ook Naassen is kansloos. Wat een ronde van Vlaanderen is met dat. Wat is met dat? Van Avermaat is alweer weg. Naassen heeft zich bezeerd. Oh, super! Doorsturen naar Sports. Wat zijn er nog zo? Dus we willen kijken wat hier eigenlijk gebeurt. Hier eens kijken, wat zien we daar? Een misslag slaat gewoon om. Pats. Oh ja, ja. Doek meegenomen. Doek meegenomen, ja. Of heeft hij een vest meegenomen in zijn wiel? Is het dat? Ja. Kledingstuk in het wiel. Maar dat meen je niet. Kijken. Daar, ja, Sake. ja. Dat is, nee, het is Naassen die een vest meegekregen heeft. Ik weet het dus niet. Sagan wellicht ergens mee in contact gekomen. Dus... Non mais là-bas il y a le... Ah, il est là au bord. Allez. Ouais. Allez, file! Allez, file! Allez, mec! Allez! Nassens, non? Oh, c'est bon ça. Ah oui, je me sais qui maintenant. Il y avait... Ils sont passés à gagner. Il y a gagné un... Il était dans les trois là. Dans les trois, ouais. C'est sur Marc, Ouais, je crois. C'est Van Barle là, non? Ah, c'est Van Barle. Celui qui ressemble à Maxime. Celui qui ressemble à Maxime là. Comment Dylan? Vous savez qui lui ressemble là? Dekenkol, Trentino, Fredo et je sais pas qui. Van Avermaet. Ah non, c'est Féline.
Non. Allez. Go, Niki. Ah, Gilbert a gagné, je pense. Ouais. Potato. Die, die, die. Mais c'est des fous ici. Ouais. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Attention. Par contre, je tout seul. Ah, un loto. Galopin. Et ils sont tous... peut-être une chute, hein, je pense. Ouais, parce que le Greg a son maillot. T'as vu ses mollets? Ouais. On va voir lui. Bon, Sanagan. Wow, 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 wow. Le Flanders. Pas de chance, hein. Et ici, plan carte. Dommage, hein. Steven. Sagan. is in ieder geval hij zelf. Ja. Die de boel veroorzaakt. Van Baarle zit inderdaad op 2, dat wordt bevestigd. En dan komt hier dus mogelijk nog een strijd voor plaats 3. Tenzij Van Baarle nog ineens stijgt en nog ingelopen wordt. Renat. Ja, net voor de Paterberg. Gilbert nog 1 keer contact opgenomen via de communicatiesystemen met de volgauto. Hij bolt nu uit voor zijn laatste serieuze inspanning bergop. Hier begint de Belgische kampioen aan de Paterberg. Zou hij een nader pootje geraakt hebben? Wie zal het zeggen? In elk geval die supportersjas, dat was... Eens een keertje goed trekken en sleuren aan dat stuur. Spanning op die dijen zetten, dat is nu echt tegen het kraken af. Vol in de verzuring, maar het moet. Het moet. De kop bij Gilbert is sterker dan het lijf. En Nu, dat is al zo sterk. Nu meer dan vleugels. Al waren het maar kleintjes, maar toch. Ik zie hem hier binnenkomen met 1,5 munt. Ja, normaal gezien wel. Hè. De vraag is, kan Van Baarle nog voor die mannen voorblijven? Kunt u zich inbeelden wat dat is? Weggaan op de muur. Schadeloos boven te komen. Hè. Hopen om niet helemaal stil te vallen. Hè. Iedere duw is een paar centimeter winst. Iedere omwenteling, laten we zeggen, dik 1,5 meter. Eigen puffen om dan toch boven te komen, om dan verlost te worden. Nou ja, verlost, want dan moet je nog dat hele lange stuk richting Oudenaarde afwerken. Maar de voorsprong is zo groot, zelden zo groot geweest. Hier heb je Terpstra, dan heb je Trentin met Van Avermaet. Hier heb je Feline, daar heb je dan ook Offredo en Renat. Ja, Trentin en Terpstra en Van Avermaet was op 1.06 en Van Baarle was de eerste achtervolger op 50 seconden. Hier is inderdaad Dylan van Baarle. Maar proberen boven te komen. Van Baarle heeft een hele kloeke ronde van Vlaanderen betwist. Absoluut chapeau. Nu al. Hier komen de 2. De winnaar van de E3, de winnaar van Gent-Wevelgem, de winnaar van de Omloop het Nieuwsblad. Met de ex-winnaar van Parijs-Roubaix. Dat is de pikorde voor het podium. Ja. En zeggen dat hij tegen de grond lag van Avermaet.
En nu, die gedrevenheid. De oortjes dan niet. Hij heeft het doorgekregen. Ruim 45 seconden. Iets meer, vermoed ik. Hier komt Moscon naar boven. Met knikkende medelieden. Hola, hola, hola. De politiediensten willen voorbij. Nog. It's not easy to focus only on your move. 50 seconden, Phil. 50 seconden. Laat gek van de onwetendheid, radio's werken op een of andere manier. De verbinding niet met deze Philippe Gilbert. Volgwagen er ook niet bij, mag niet over de Paterberg, dus die zit in een omleiding. Het gaat hem natuurlijk ook om de eer bij Quickstep, bij Patrick Lefevre. Het is al 5 jaar wachten, hè. Tom Bonen, dat was in 2012. We hebben ondertussen Cancellara 2 keer gehad, Christophe en... Hier. Kom aan Gilbert, kom aan! Dat trio gaan we strijden voor de tweede plaats. Daar gaat Van Avermaat wellicht die laatste lengte dichtrijden. Terpstra overleeft altijd. Hier komt Sagan alleen boven, traagzaam op de Pater. De Pater waarin hij vorig jaar iedereen, maar dan ook iedereen, degradeerde tot gewone piot. Samen dus. 53 seconden. We zagen dat Sagan hier op dit stuk vorig jaar ook gestaag wegliep. Een minuut. Dat is stram hier vanavond. Ja, top. Kijk, Reini. Ik Dat natuurlijk niet, maar mannen die minder gegeven hebben, ja, dan kan het wel natuurlijk. Hier, een ode aan de grootste kassei-kampioen. Tom Bonen. Wat een pech. Wat een rotzooi ook bij die wissels. Het had voor hem anders mogen uitdraaien. Maar zal, laten we dat hopen, daar zijn we zeker van, een goed gevoel overhouden. Niet aan de uitslag, maar wel aan het gevoel onderweg. Met het oog op Parijs-Roubaix. Daar mag hem dat wel niet overkomen. Daar moet het nazicht gebeuren. Je mag niet in de steek gelaten worden door die mechaniek. Met Adrien Petit hier. En Didier. Allemaal kapot, hè. Allemaal kapot. En dan is het zo... Zato. Ja. Hey Pipo! In de aanloop allemaal kapot. Dat toevoegen van de muur. Niet alleen de muur. En het feit dat er bijzonder hard gereden is op de muur en na de muur, dat heeft voor veel schade gezorgd. Het scheurde daar al. Je zag het. Vanaf de muur, na die brutale afdaling, ging het gestaag bergop. Daar hebben er heel veel krachten gelaten. Ja, inderdaad. Jammer van die valpartij daarnet. We zullen het natuurlijk nooit weten, maar Gilbert was eigenlijk daar al vertrokken. Ik bedoel... Als je een minuut hebt, en dat had hij daar boven op de Oude Quaremont-chaussee, dan mag daar nog 15 seconden af. Ja. Dus nee, ik denk dat hem daar al... Grijpel. Relanceren. De brug over de Schelde doet hem niks. Hij is losgeslaan. Hij is helemaal losgeslaan. Het zal een raadsel blijven tot straks na de aankomst als we... Door zijn haar. Meer uitleg krijgen. Hoe is het in godsnaam mogelijk dat deze Van Avermaat, die daar nu de sporen draagt van die recente val, dat hij zo ver zat op het ogenblik dat het scheurde op de muur?
Ja, want als die voor de muur al. Als die erbij zit, dan krijgen we toch een ander beeld. Hè. Dan krijgen we misschien toch een ploeg van BMC die niet gaat rijden. En dan denk ik dat de mannen die daar vooraan waren ook wegblijven. Van Avermaat tegen 2 Nederlanders. Ja, Terpstra gaat niet meer meerijden, denk ik. Ik zag er net een handje van Tom Steel. FTG. De maar. Zo van rustig aan. En ja, je kan ze geen ongelijk geven natuurlijk. Nee, tuurlijk niet. Ze zitten in die ideale situatie. Daar hebben ze zichzelf ingemanoeuvreerd dankzij deze man. Kerkhoven. Hier nu de wind in de rug voor een groot gedeelte. Ja. Naar huis. Dat is meegenomen. Al is dit stuk eindeloos. Is dat sterven? Stuur tegenkop. Peter! Buiten gekomen. Het is hier al minder geweest. Maar toch ga je nu hier 1 keer Kerkhoven uit, wat meer naar niemandsland toe. Wat zeg je nu als ploegleider? Doe je daar wat extra bij? Nou, nee, ik zou de waarheid vertellen. Ik denk dat Peter zegt 1 minuut met 3 man achtervolging met Terpstra erbij. Dus, of die niet gaan terugkomen. Daar komen die inderdaad in zicht. Het zal van Terpstra zijn toch maar een beetje meerijden. Voor dat podium. Ja. Ook al in de waan dat Gilbert niet meer stilvalt. Renat. Dan Blas had hem niet op meer inzicht. Het verschil getimed tussen dat groepje van Avermaat en Terpstra en dan daarachter het groepje Ponzato, zullen we maar zeggen. 18 seconden hier op grondgebied Avelgem. Gerk en Weren. Het is vooral jammer die val. Niet alleen voor de protagonisten, maar ook voor Gilbert zelf. Ja, dat gaat een klein... Nou, nee, dat gaat geen afbreuk doen. Nee, dat mag niet. Nee, hij was maar je wilt dat natuurlijk wel anders. Ja, het is jammer. Hè. Het is jammer dat het gebeurt. Vooral omdat het drie hele goede renners waren. De sterkste van die achtervolgers met Nasen, met... Ja? Toch, papa? Ja. Avermaat, ja, waar gingen ze uitkomen? Dat weten we niet. Dat weet ook deze Gilbert niet, maar dat is niet zijn schuld natuurlijk. Dus hij is de man van deze ronde en niemand anders. Dat moet je absoluut stellen. Ik ga nog eens even die cijfers meegeven. Hè. De muur, eigenlijk was het allemaal aan het scheuren voor de muur. Dat is op afgerond 100 kilometer van het einde. Dan is hij mede door impuls van Bonen en Trentin alleen gegaan op de Oude Quaremont. Dat was op 55 kilometer van het einde. Hoe ouderwets is met dat, zeg? Ja.
the three of them he's talking about, but it's 39 seconds. It's narrowing with 5.4 to go. Surely this can't not happen, Sean. Well, it's difficult. 5 kilometers, you know, it's a long way when you're being out for this distance, and 37 seconds is, you know, dropped down very quickly. We did hear there Tom Steele speaking to him. You know, there's two chasing, Van Baal and Van Avermaet, with Nicky in wheel. Nicky Terpstra, of course, who was a teammate, and he's really struggling here. It looks like there's a bit of a headwind. He's lost 30 seconds in about 3Ks. There are 5 to go. 20 seconds in 3Ks. There are 5 remaining. He has to find something exceptional. Luckily for him, I guess, he's got his teammate here, Nicky Terpstra, who's got a free ride as far as these guys are concerned. And is the balance switching to, still with Quick Step, they had strength in abundance, and it may well be a great card for them to play. Dylan Van Baal, as they go into the 5Ks banner, only 300 meters separating them and Philippe Gilbert at the moment. 34 seconds. Watch that clock, and 58 to the group that's coming in behind as well, Sean. Oh my goodness, is it all going to come back together at the very last? Yes, well, that's something, it's a danger one, because we can see, you know, further back the road in that second chasing group, they're riding quite well, and the advantage to that group of Van Avermaet is coming down, and they are pushing on. And 4.4 kilometers, it's, you know, it doesn't sound a lot, but at this stage in the race, with the wind conditions, we can see the wind looks like it's a headwind actually, and that's making it difficult for Gilbert out front. And we can see here, you know, they're starting to look at each other, and that's going to be not good for this second chasing group on the road. It's not going to be good for them. Let's see if Philippe Gilbert can get a bit of a shelter here. 35 seconds, surely as a neutral, you've got to hope for this. 4 kilometers to go, 35 seconds the advantage. I suggest it's touch and go, but only if there's some strength left, and it's such a long race this, Sean. 261 kilometers, just shy of that, 200 meters shy of that marker. They can't believe it. They're racked at the moment. They cannot believe what's happened today. That, of course, is Sagan's team. Yes, of course. And you know, the moment Sagan had the problem on the outer Quaremont, he was, you know, really pushing on. He was causing a lot of difficulty for the riders that was in that group with him, and he was going to, you know, really put him under pressure. And you know, what would Sagan have done? And he would be certainly up there with Van Avermaet, and I think that would have been a different outcome. 3.5 to go, 34 seconds. Gilbert has to hang on now. He has to just, you know, dig deep. He has to get his strength from somewhere. But if Sagan was here with Van Avermaet chasing, well, then it would be a much more complicated and a more difficult one for Philippe Gilbert. He's holding the gap. 3.3 kilometers to go. It's the 3Ks to go banner. It will be, I believe, a blue Het Nieuwsblad banner that he will welcome in with 2 to go, but he's got to deal with this one. Kilometre by kilometre, Sean. He's held that advantage. He lost only 2 seconds in that last K. Yes, well, I think you know, he's just really, you know, digging deep here, giving it 100%, and just pulling every ounce of energy out of somewhere, and that's what you're, you know, going to do. But again, the body has to, you know, start tiring. The way he's been riding for so far here today, it's normal that he's starting to tire, but yeah, it looks like he just has got enough in the tank. Everybody is tired. Let's just remind ourselves. The one card to play they've got if Gilbert card fails is that man at the back here. Nicky Terpstra is getting a free ride, being essentially drafted by the 2 men in front of him. He doesn't have to push on. He's not expected to do so. Greg Van Avermaet is doing a lot of work here. So is Dylan Van Baal in the green. There is Van Avermaet. He's taken a tumble himself. He's carrying battle scars, as so many are today. They roll through, but Terpstra will be a foil, an alternative card for Quick Step today if Gilbert starts to flag. 2.4 to go. He's still got 30 seconds. No, I think it's 30 seconds has to be enough for Philippe Gilbert here at the moment, and certainly for Quick Step, you know, they have Nicky Terpstra here in a really good position to take, you know, another place on the podium. And the team we talked about at the earlier part of our programme today, they certainly had riders. Unfortunately for Tom Bonan, he was, you know, another rider who was really unlucky today, because he was in a really good position to be in the position here where Terpstra is at the moment. 1,800 meters to go.
about that with Philippe Gilbert charging into the void right now. A step into the blue. We've had blue skies today, and maybe that's the tune that's rattling around his head. These guys, well, there'll be all kinds of questions, I'm afraid. We still have no answer as far as the makeup of the podium and indeed the order that they're going to bring it in. But we believe that it's going to be about Gilbert. The Flamme Rouge beckons for him on this straight road to glory. What a day. You know, Sean, when somebody goes long, quite often it can be a story told. The gap appears to be closing right now. This has been enthralling what Gilbert has done. Quite often when somebody goes up the road, it's like, as I say, a story told, but there's been so many elements to today and we've never known whether he's going to make it. Still don't fully know whether he can, but now I actually believe it will happen. Yes, well, I think with the kilometre to go here and around the 30 seconds advantage, it has to be enough now. And there was many times there I was doubting that he was going to hold on. When you see, you know, the situation, groups getting organised, teams chasing, and when you consider the distance he had to go to the finish with such, you know, a difficult final here, lots of climbs to be negotiated, to got over, but he's put in just an unbelievable performance, and, you know, chapeau, taking it up so. Day, and this is going to be going down in the history of Flanders as the greatest individual push. From so far out, he thought he could do it, and a thought has turned to reality. As 50 meters to go, we just frankly stand open-mouthed in awe of a great, great man. Chapeau, Philippe. What a way about him, and what a winner. Van Avermaat naar 2, Van Avermaat toch nog tweede, of gaat Terpstra dat houden? Gaat Van Avermaat hier nog zijn wiel zwiepen? Nee, dat hoeft niet, hij wordt tweede. Hij is tweede voor Terpstra derde en Van Baarle vierde. Van Avermaat moet naast Philippe Gilbert op dat tweede trappen. Hier is de sprint voor een verre ereplaats met Trentin, die een poging doet om die zich naar hem toe te trekken. En dan komt, wie is dat? Tegenop dan toch nog een Christophe met al zijn power. Het is Christophe voor Modolo. Maar hij kwam tekort op 55 seconden. Dit is een wedstrijd die nog verschillende dagen in de benen gaat klitten, jongens. Ja, het zal de wedstrijd zijn van de super Philippe Gilbert. En wat als? De ontlading. Hier heb je Patrick Lefevre al. Ja, inderdaad, mamma mia. Er was in de winter dat ene gesprek waarbij Gilbert zei van, mag ik bij jullie komen rijden? En dan zei Lefevre, maar dan wel aan gereduceerde voorwaarden. En toen kreeg hij een voorstel en Lefevre zei van, dat zal hij niet aanvaarden. En dat deed hij wel. Aan een gereduceerd loon, dat is zijn mama. En met bonussen. En dat worden wel flinke bonussen. Die bonussen die gaan stilaan gaan oplopen, ja. En het is en blijft à la Gilbert. Hij wringt zich altijd in zo'n situatie. Hij dwingt die af dat er voor hem gereden wordt. Dat is zijn kracht. Dat is inderdaad zijn kracht. Hij gebruikt die sterkte van de ploeg in zijn voordeel. Hier komt de Greipel binnen. Op 2,5 minuut.
En Boisson Hagen andermaal niet. Zien we die nog? En Oliver Naassen. Ja. Die had ook closer kunnen komen. Ja. Die had hier ook op het podium kunnen staan. Die drie waren onderweg, waren nog niet geklopt op dat moment. En in de Ronde van Vlaanderen wordt voor iedere ereplaats gestreden. Hè? Ja, inderdaad. De tribune moet zeggen, ze blijven zitten, de mensen. Ze willen het allemaal tot op het einde blijkbaar nog eens meemaken. Het is ook goed weer, hè. De zon schijnt. Hier heb je Peter Sagan. Gaat hij nog meesprinten? Voor de eer? Ik denk het niet. Maar is dat nog echt sprinten? Er zijn er bij die hun achterwerk nog kunnen lichten. Maar echt makkelijk gaat dat niet. Sagan probeert zich daar te plaatsen. Gaat hij nog eens jumpen? Nee, dat zit er niet meer in. Het is Bewley die hier een sprintje wint. Of was het Edmondson? Edmondson met het nummer 66 en niet 65. Voor een heel verre ereplaats. Daar heeft hij wel recht op. Even bedachtzaam in zichzelf gekeerd. En nu klaar voor de flash. Philippe Gilbert, heel erg gefeliciteerd. Een solo van bijna 60 kilometer die begon op de Kwaremond. Was dat het plan, zo vroeg beginnen? Nee, we gingen weg op de muur. Ja, ik heb zeer snel gereden met Tom in tweeën voor de muur. Ik had gezegd tegen hem, ik rijd voor u daar, voor de positie. En dan Ska reed stevig tempo en dan Tom heeft overgenomen. En we hebben even gesproken en we hebben gezegd direct doorrijden, want we waren goed vooraan met 3. En ik wist niet op die moment als Terpstra en Stibar waren ook mee, dus ik zei we moeten niet twijfelen. En we gingen vol in bak en dan na de kapellenmuur hebben we gezien dat was in de gat achter ons. En iedereen heeft goed gedraaid en dan ik denk dat de groep achter was later iets organiseerd. En ze kwamen tot 30 seconden of zo en we hebben gezegd met Tom en Matteo Trentin dat we gingen vol in bak rijden op de Kwaremond. En Tom ging snel, de eerste meter. En dan ik ben op kop geweest en na een paar honderd meter gekeken achter mij en ik was alleen. En ik heb 10 keer gevraagd aan de radio wat moet ik doen, en ik kreeg geen antwoord, dus ik heb gewoon doorgereden en hier. Tom Bonen komt erbij. Alles krijg ik. Dan gaan we nog verder met het flash-interview. Je hebt nu 4 van de 5 monumenten gewonnen. Lombardije, Luik-Bastenaken-Luik, Amstel, Ronde van Vlaanderen. Milan-Sanremo heb je niet gewonnen, maar iedereen denkt natuurlijk Parijs-Roubaix. Het is echt een droom geweest voor mij van mijn eerste jaren prof. Dat was echt een doel, alle monumenten winnen. En nu heb ik toch 3 van de 5. En het is heel moeilijk om dat te doen, want het is bijna een andere discipline. Je moet kunnen klimmen, je moet op vlak rijden, op kassei rijden. En ik was dichtbij ook in Sanremo een paar keer, nog niet gewonnen, maar mijn carrière is nog niet gedaan. En ik blijf dromen vandaag. Nicky Terpstra, Dylan Van Baal and Alexander Kristoff rounding out the top 5. Quickman Sasha Badolo finishing with the fast man John Degenkolb and Pozzato. Sylvain Chavanel taking his time trialing abilities to the max to finish in 9th place. Good to see that veteran in the frame as well. But what a day today. Here's Greg. En dan als we met die 5 man wegrijden, was eigenlijk Sagan en Olly die vol doorrijden en al de rest maar een beetje half en half. They were riding for the win, but didn't work out. He was riding a very strong race. We were riding, chasing after, and we had a group of riders, but there was some not contributing to the chase.
Phil is he deserves the win. Niks aan appreciatie, niks dan applaus in petto voor de winnaar van de Ronde van Vlaanderen. And on the Muur of Geersbaken, he said he was a bit far behind and he did not really see what happened out front when that group of 14, 15 miles went out. Winnaar van de Ronde van Vlaanderen 2017, Philippe, Gilbert, proficiat. En op die manier steekt hij de fiets van de ring. Hij was vandaag heer en meester. Proficiat, Philippe. Race influenced by the slow start. It looked slow from the motorbike. Yeah, I was really slow also because the first break went, but then I think it was a really hard final. From the Muur on, it was full gas to the finish. And like I said, it was hard to get away, but finally when you get away, then you can start riding and then you can try to take some time back. But yeah, Phil had there 1 minute, 1 minute 10. And then you know it's hard to close a gap on a guy like this. Is the conclusion of the day that the Muur has built the legend again in the Tour of Flanders? Yeah, for sure. That could take some influence some for comfort sure from the because fact the break that went there. He I think leads there was still the time UCI World to Tour, close it, but then you need also the good guys with you, the guys that wanted to ride, and that was not so easy in the beginning. Today. Congratulations on second. second. Came close. Peter Sagan. I think it's still hard to realize. I think I need time first to recover and then to see maybe the race again on TV. And then it will be easier to realize, but now it's like, okay, I know everyone told me something like Mercians or so, but I never want to compare myself to Eddie because I have too much respect for him. I won with a nice way, give a name on this, you know. Daar waar het eigenlijk allemaal begon. Maar wat een solo. We zijn voor het eerst in de ronde gestapt in 1991. Ik heb hier nooit op zo'n overdonderende manier een solo zien afwerken. Nee, zelfs door Cancellara niet. Die leek dat te gaan doen op een of andere manier in het jaar 2011, maar dat lukte niet. En die reed wel van Boneweg in 2010, maar dat was dan op de Muur. Hij ging op inderdaad 56 kilometer van de aankomst. Dan moet je lef hebben, dan moet je klas hebben, dan moet je karakter hebben. Vooral een ijzeren kop op een ijzeren lichaam. Voor hem die fameuze trofee van der Planken. De kunstenaar ziet dat allemaal vanuit New York, waar hij op dit ogenblik een tentoonstelling heeft. Omringd door Belgen. Het is voor de 69ste keer dat een landgenoot de ronde wint. En op wat voor een manier, José? Ja, super om stil van te worden. En dat een langgerekte finale, dat in het begin nog geen finale leek, maar naar het einde dan toch een finale is gebleken. En met een heel klein randje eraan. Van wat als. Van die val. Ja. Goed. Maar op dat ogenblik had hij een minuut. Hij is inderdaad wel wat stilgevallen. Dus laten we wat dat betreft, gezien de klasse die hij uitstraalde, gezien de panache, het voordeel van de twijfel geven. Dat heeft hij in elk geval afgedwongen. Zeker weten. En dus mag hij met recht en reden de champagnekurk laten knallen. Derde in 2009, derde in 2010. Het geluk lacht hem toe die kan wachten. Dat is wat John Degenkolb altijd zegt. Dat geldt in dat geval ook voor Gilbert. 34 hè? En niet versleten. I'm proud that I'm able to do that, but I work hard to get the result, you know. With a few seconds or in the sprint even, so I never had the chance to celebrate like that, and I think it's something nice.